Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom op deze tweede voorrijdag. De tweede van hoe de jonge hengsten vandaag zich gaan presenteren. We hebben er 47 op de startlijst staan. En daarvan kan ik u alvast zeggen 13 en nummer 41 er vandaag niet zullen zijn. En zoals u ziet beginnen we ook met nummer 50 dadelijk. Dus er zit wel een klein beetje rommelerij in het begin van de startlijst. Maar we houden u op de hoogte van welke hengsten in de baan zijn. Ik geef even het woord aan onze voorzitter van de hengstenkeuringscommissie, Piet Bergsma. Ja, goedemorgen, dankjewel. Het eerste baan. We gaan van start. Mijn persoon zullen vandaag de paarden beoordelen. We geven ze na elke rit even een zoveel kijkplezier en hopelijk een goede dag vandaag. Yeah, take a look at the presentation of the stallions today. As you see, we have the first stallion in the ring. That's number 50, Gerben B. U ziet de eerste hengst in de ring, nummer 50, Gerben B. En hij zou eigenlijk vergezeld worden van nummer 39, maar die is vanmorgen iets later, dus die zien wij later op de ochtend nog wel weer terug. Nummer 50, Gerben B. Een 3-jarige zoon van Robert 498 uit Dienke van Vieldzicht. Een stermerrie van Onne 376. Gerben is 4 jaar oud. En hij komt uit de stam 70 en hij heeft een verwantschap van 18,2%. Gerben is gefokt en in eigendom van Abe Brandsma uit Witmarsum. Here you see in the ring number 50, his name is Gerben B. Stallion of 4 years old, and he descends from Mareline 70. He has a kinship of 18.2%. Gerben is a son of Rommert 498 out of Starmare Dienke van Vieldzicht. And she is a daughter of Honor 376. Bred and owned by Abe Brandsma in Witmarsum. And while you see Gerben in the ring, you hear Hergen van Hal. And he's helping out our riders. U ziet Gerben in de ring en in het midden staat Hergen van Hal. En hij zal de presentatie van de jonge hengsten begeleiden. Oké, goed. Is het geluid goed genoeg zo? Kun je me goed horen? Oké. Let op dat je hem rustig in balans houdt, dat je hem niet te hard laat lopen. En probeer zo mooi die neus eruit te houden. Dat je hem heus wel actief houdt en vanuit dat achterbeen vlug. Maar dat je niet te veel snelheid maakt. Is mooi zo. Pak aan de overkant nog een keer zo'n overgang naar de stappen en dan weer wegdraven na een paar stappassen. Dat je rust houdt in die stap. En daar rustig weer wegdraven. Hij zo binnen, hoefslag rechtuit. En doe je lange zijde bij H 2 keer een kleine tempowisseling. Ook kleine stukjes kunnen schakelen, makkelijk naar voren en terug. Je mag het best iets actiever houden daar als je hem daar maar zo naar die hand toe in verbinding houdt. En doe je hetzelfde op de andere hand. Ja, en ook weer een klein beetje terug. Dus zo van hand veranderen, doe je hetzelfde op de andere hand. Dat je zo die verbinding houdt vanuit het achterbeen.
Dus eigenlijk klein naar voren en terug. Ietsje vanuit het achterbeen reactie, dat je hem net iets actiever krijgt en ook dat kunt houden als je hem weer opvangt. Zo is die houding mooi hoor. Iets actiever daar. Dan doe je aan de overkant nog een keer een klein pasje verruimen, lange zijde. En zorg dat je hem tussendoor weer kunt ontspannen. Iets actiever. Zo mooi in balans houden. Niet te veel willen laten zien in dat verruimen. Gewoon die kleine tempowisseling kunnen herhalen en hou hem zo makkelijk naar die hand toe. Galoppeer maar door. Maak eerst een grote volte. Als het makkelijk is op een volte, eerst zorg dat je hem gewoon weer zo naar die hand toe kunt rijden. Steeds daar zorgen dat je sprong houdt zonder dat je hem daar kwijtraakt. Wel steeds weer makkelijk die neus eruit zonder dat je hem daar uit het ritme laat lopen. Dit is mooi zo. Zo die kleine tempowisseling van die draf ook in de galop kunnen herhalen. Mag ook op een volte. Ja, en weer ietsje van je af. Dit doe je goed. Maak je zo'n overgang terug naar de draf. Doe je een draf, klein stukje hals strekken. Gewoon ook op een grote volte. Dat je hem zo wat uit kunt schuiven. Hals strekken, een beetje meer naar die ontspanning toe. Kijk of je hem nog iets naar onderen kunt krijgen. Ietsje meer rekken over die bovenlijn. Kan nog een klein beetje meer van je af. Dan doe je zo een stap hals trekken en van hand veranderen. Kijk of je hem nog iets van je af krijgt. Doe hem rustig weer in de hand stellen. En maak je een overgang naar de draf. Ja, probeer hem daar zo mooi in de houding te houden. Dit is een mooi beeld zo. Dat je hem iets actiever houdt. Gewoon in je basis eraf. En dan maak je op de lange zijde nog een keer die overgang naar de stap en draaf je weer aan. En weer wegdraven. Maak je grote volte bij A, doe je op de volte aangalopperen. Doe nog een keer die volte. Gewoon zo in je arbeidsgalop, iets actiever en een klein beetje meer open. Dat je wel sprong houdt zonder dat hij zich iets verstopt aan die voorkant. En rij zo een stukje rechtuit. Probeer in die galop ook weer een kleine tempowisseling te rijden. Hou hem zo mooi naar boven. Dit is mooi zo. Nog een keer, klein pasje vlugger maken. Dat is genoeg.
Dat je hem zo in dat ritme een klein beetje vlugger kunt krijgen, zonder dat hij daar spanning krijgt. Gewoon zo mooi in balans laten lopen. Doe je nog een keer een volte bij A en doe je op de volte weer een overgang naar de draf. Ja, en daar zo van je af en goed zo. Zo weer hoefslag volgen. Zo ja, lange zijde nog een keer een klein pasje verruimen. Je hoeft maar korte tempowisselingen te rijden. Probeer hem zo mooi in balans gesloten te houden. En rustig weer terug. Dit is mooi. En laat je hem daar zo weer hals strekken. En maak je een overgang naar de stap. En daar ook weer van je af. Probeer hem nog ietsje te rekken. Dat was de eerste groep hengsten, of beter gezegd, dat was de eerste hengst. Want in de groep zou ook nummer 39 nog aanhaken, Hidde van Dulven. Maar die is wat verlaat, dus die komen we in de loop van de ochtend nogal weer tegen in onze baan. We hebben vandaag 24 groepen met jonge hengsten, dus in totaal staan er zo'n 48 op papier. 2 zijn er afwezig, dat is nummer 41 en nummer 13. En nummer 13 zou normaal in de tweede groep komen. En nu ziet u nummer 28 binnenkomen. Kijk, en daar is nummer 39 ook al. Dus we zijn weer compleet in de eerste 2 groepen. Nummer 39, dat is Hidde van Dulven. Met in het zadel Ludo van der Weijden. En Ludo heeft een oranje band om, zodat u hem kunt herkennen. En de tweede jonge hengst in de baan is nummer 28, Jackson Utegrachten. Met in het zadel Natasja Scholte. En Natasja heeft de groene band om, zodat u zich daar ook aan kunt herkennen. Here you see in the ring the numbers 39 and number 28. 39 is Hidde van Dulven with his rider Ludo van der Weijden, and you can recognize him at this orange band on the upper arm. And number 28 is Jackson Utegrachten, and his rider has the green band on her upper arm.
Voor het begin allebei op de rechterhand met wat stap. En probeer hem een klein beetje meer op lengte te houden. Dat je eerst gewoon in balans ontspannen kunt stappen. Iets je neus eruit. Je mag hem dan nog een klein beetje uitschuiven, Ludo. Ietsje meer neus naar voren. Dat je vooral van je af kunt rijden en kunt openen. Probeer Jan, als je hem een klein stukje naar de jury kunt laten stappen, om hem daar iets van je af te rijden. Ook al is hij een beetje geprikkeld nog. Stel hem een beetje op zijn gemak. En dan doen we eerst rustig zo aandraven. Ook in dat draven kan hij in de houding makkelijk naar boven. Probeer mooi die neus eruit te rijden. Mag wel een klein beetje meer opsluiten daar, Orian. Dat je iets meer controle houdt. Als je een volte nodig hebt, draai rustig ergens een volte om bij de les te houden. Kijk of je gelijk daar, Ludo, kleine stukjes kunt schakelen in dat draven. De houding is mooi zo. Gewoon korte stukjes doen, niet te lang willen verruimen. Dat hij het ook gewoon volhoudt en in balans blijft. Geldt ook voor jou, Rian. Je hoeft nergens langs, hè, dus je mag gewoon afsnijden als je het daar spannend vindt. Wel ook weer rustig ietsje terug daar, Rian. Dat je iets meer controle kunt houden in je draf en het tempo. Probeer hem nog iets actiever te houden, Ludo. Zonder dat je die aanleuning kwijtraakt. Ja, probeer hem daar zo te houden, Ludo. Dat je hem net ietsje meer opent aan die voorkant. Dan doe je zo bij K de diagonaal van hand veranderen. En maak een overgang naar de stap en draaf weer weg. Doe zo een overgang naar de stap, Ludo. Overgang stap, Ludo, en weer na een paar stappassen wegdraven. Ook in die stap probeer hem iets meer je hand te laten volgen. Dat je hem niet te rond en te kort houdt, Ludo. Rian, doe linksom ook een overgang naar de stap en draaf weer weg. En dan op de lange zijde weer vanaf F een paar kleine tempowisselingen rijden in de draf. Je mag je teugel best iets korter houden, Rian, om iets meer controle te houden. Als je die hals maar zo op lengte kan houden. En doe daar rustig weer wegdraven, Rian. Niet te rond erdoor, Ludo. Klein beetje meer open in die aanleuning. Korte stukjes hoor. Je hoeft niet een heel eind te verruimen. Moet hij dichter bij mijn mond? Ik ga je even onderbreken, hè, zodat ik de hengsten even wat meer kan voorstellen. Ja, dat is goed. Ja, het is prettig om even wat meer tekst en uitleg bij de hengsten te kunnen geven. Nummer 39, dat is Hidde van Dulven. Hidde wordt gereden door Ludo van der Weijden. Hij is 4 jaar. Hij komt uit stam 50 en heeft een verwantschap van 17,7%. Hidde is een zoon van Marcus 491 uit Kroonsport AA Merrie Lief van Dulven. En zij is een dochter van Gjalt. Hidde komt dus uit de Boszorglijn. En halfbroer van Hidde
is Yannick. Die werd ook in 2018 aangewezen voor het Centraal Onderzoek. De fokker van Hidde is Gabrielle van Tilburg uit Wijk en Aalburg en de eigenaar Hendrik Eppinga uit Oudemidden. With number 39 you see Hidde van Dulven. He's a son of Marcus 491 out of a Crown Sport AA mare from Gjalt 426. Hidde is 4 years old. He's from Mareline 1550 and his kinship is 17.7%. And the stallion with number 28 is Jackson Utegachten. He's a 3-year-old son of Menne 496 out of Mareline 38 and his kinship is 18.2%. Jackson's Dam is a star mare from Dries 421 and a full sister to Seed 499. Jackson is bred by Michael Schothorst and owned by Jan Kleinstra uit Groningen. Met nummer 28, Jackson Utegachten. Hij is 3 jaar oud en komt uit stam 38. Hij is een zoon van Menne 496 en heeft een verwantschap van 18,2%. Jacksons moeder is Ster-Merrie Laukje van de Benninger en zij is een dochter van Dries en een volle zus van Siert 499. Jackson is gefokt door Michael Schothorst en in eigendom van Jan Kleinstra. Oké, ik ben er weer. Laat hem lange zijde nog ietsje hals trekken in dat stappen en aan het eind van de lange zijde weer in de hand stellen. En dan rustig aandraven en op een grote volte bij A vanuit de draf aangalopperen. Wel weer van je af daar, Ludo. Maak hem niet te kort in de hals. Grote volte en op de volte aangalopperen. Als het makkelijker lukt om op de volte te galopperen, Rian, doe je dat. Ludo, probeer in die galop weer kleine tempowisselingen te rijden. Korte stukjes hoor. Je hoeft niet een heel eind te verruimen, Ludo. En weer grote volte bij A. Overgang terug naar de draf op de volte. Zo is die houding mooi hoor, Ludo. Probeer zo mooi die neus eruit te houden dat je daar die verbinding kunt maken. En datzelfde in de draf. Is goed. En laat zijn draf nog een keer hals trekken op deze hand. En maak rustig een overgang terug naar de stap en in stap ook mooi op lengte uitschuiven. Ja, en lengte daar, Ludo. Dat doe je goed hoor, dat je hem nog ietsje meer van je af kunt rijden, Ludo. Gewoon toestaan en rustig stappen in balans. Het verzoek is ook aan de eigenaren of aan de trainingstallen van de jonge hengsten om zich na de presentatie in de buurt van de jury te begeven voor eventueel toelichting op de presentatie van de jonge hengsten. Dus de eigenaar of de trainingstal graag in de buurt van de jury, zodat ze toelichting kunnen geven op de presentatie.
In de baan de enige hengst uit de groep nummer 3. Dat is nummer 44, Gilbert van Zeenland. Met in het zadel Lieke Lux. This is group 3 of the young stallions, but number 40 is absent. So we only see number 44, Gilbert van Zeenland met Lieke Lux. Nummer 44 is Gilbert van Zeenland. Hij is een zoon van Epke 474. Een 4 jaar jonge hengst uit stam 103 met verwantschap 17,8%. De moeder van Gilbert is Charlotte van der Wemen, een ster-preferente merrie van Nikle 309. Fokker-eigenaar van Gilbert is Ralf Munitsk uit Hozena. You see number 44, Gilbert from Zeenland. He's 4 years old, from Mareline 103, and his kinship is 17.8%. Gilbert is a son of Epke 474, out of star preferent mare Charlotte van der Wemen, and she is a daughter of Nikle 309. His breeder and owner is Ralf Munitsk van Hozena. Oké, mag je hem daar zo wel weer in de hand stellen en een overgang maken naar de draf? Nou, als je hem zo makkelijk in balans kunt laten draven, probeer dan kleine tempowisselingen te rijden. Je hoeft maar korte stukjes te schakelen in die draf. Als je zo die reactie vanuit het achterbeen krijgt, dat je hem ietsje vlugger hebt. En dat kunt houden als je hem weer iets terugzet en daar mooi op lengte kunt houden. Dus probeer hem korte stukjes ietsje vlugger te maken. En niet te groot verschil in tempo. Dat je zo naar voren en terug die activiteit houdt, die reactie vanuit het achterbeen. Hij doet dat ook nog een keer op de volgende lange zijde. Dames en heren, aan de kant. Het verzoek is om rust te bewaren, zodat de hengsten zich rustig kunnen presenteren. Dus graag stilte aan de kant. En rustig weer ietsje terug. Doe je zo diagonaal van hand veranderen. Maak je weer een overgang terug naar de stap. En weer aandraven. Rij een keer binnen, hoefslag rechtuit, volgende lange zijde. Dan doe je op de volgende lange zijde nog een keer die overgang naar de stappen en draaf je weer aan. Makkelijk ontspannen in die stap. Maak je grote volte bij A. Je op de volte een overgang naar de galop.
Hij mag daar best zo naar boven open hoor. De rustige hoefslag volgen en kijken of je in die galop net zo die kleine tempowisseling kunt laten zien als in dat draven. Dus niet te lange stukken. En weer een klein pasje vooruit. En zorg dat je zo ritme houdt in dat terugkomen. Maak je weer een grote volte bij A. Je hoeft hem niet verder te sluiten dan dit. Dan maak je op de volte een overgang terug naar de draf. Blijf je op de volte en doe je een draf. Hals trekken op de volte bij A. En maak je een overgang terug naar de stap. Doe je bij K diagonaal van hand veranderen. Hou hem gewoon zo op lengte in dat stappen. Ook tijdens het van hand veranderen kun je aan het eind van de diagonaal hem weer in de hand stellen. Blijf een klein stukje stappen. Als je meer in verbinding hebt, probeer die stap ontspannen te houden. En maak van daaruit zo'n overgang naar de draf. Voorkant is mooi zo hoor. Doe je weer grote volte bij A en op de volte aangalopperen. Je mag hem nog een klein beetje actiever laten galopperen. Je hoeft hem niet te veel te sluiten. Maar zorg dat je sprong houdt en dat hij zo mooi naar die hand toe blijft lopen. En weer een klein beetje naar voren. Hou zo die verbinding naar die hand toe. Maak nog een keer een volte bij A. En doe je op de volte een overgang naar de draf. En die draf weer actief voorwaarts. En laat je hem daar zo weer uitschuiven. Hals trekken in de draf. En vanuit het hals trekken in de draf overgang terug naar de stap. Dan hou hem zo mooi op lengte. Gewoon ontspannen stappen.
We zijn inmiddels toe aan groep 4. Nummer 6 is Jeen van der Marren. Met in het zadel Annette Verbeek. En nummer 18 Jort de H. Met Manon Jansen. En Jort en Manon kunt u herkennen aan de groene band op hun bovenarm. En Annette met Jeen van der Marren draagt de oranje band aan de bovenarm. Here you see the numbers 6, Jeen van der Marren, and number 18 is Jort de H. You can recognize number 6 not only by a number but also by the orange band on the upper arm of his rider Annette Verbeek. And Jort de H, his rider is Manon Jansen. Annette maakt ook zo'n overgang naar de stap. Als hij het spannend vindt, hoef je niet per se overal langs. Je mag gewoon de binnenhoefslag rijden als hij daarin iets meer vertrouwen heeft. Kijkt of hij het een beetje vertrouwt hier, goed zo. Dat je die stap mooi ontspannen krijgt. Manon ook, proberen we iets van je af te rijden, dat je eerst even ietsje kunt ontspannen in die stap. En doe ze in die stap rustig in de hand stellen en van daaruit aandraven. Wel een lastig stukje denk Manon, maar probeer een klein beetje in verbinding de neus eruit te rijden. Dus als je hem net ietsje naar boven kunt openen, probeer hem daar dan te houden. En gelijk in dat aandraven iets actiever vanuit het achterbeen Manon, zonder dat hij daar spanning krijgt hoor. Probeer ietsje verbinding te maken, maar laat hem wel zo mooi op eigen benen lopen. En als kan niet te veel eraan blijven werken dat je hem wat ronder houdt, maar hij mag best iets stiller in die aanleuning. Net ietsje mooier open, Manon. Dus niet te veel terug met je hand, ietsje meer toestaan dat je hem net ietsje van je af kunt rijden. En dan kun je in die draf gelijk kleine tempowisselingen rijden. En probeer hem daar dan ook iets van je af te rijden. Gewoon wel stille verbinding en gevoel houden met die mond. Dat je hem niet te veel blijft doorvragen, Manon. En net ook in die draf proberen hem in je arbeidsdraf iets actiever te houden. Een klein beetje meer open, dat hij zo wat meer naar die hand toe blijft lopen. En als je een kleine tempowisseling rijdt, doe dat ook gewoon korte stukjes hoor. Nummer 6 die mag stappen in de baan blijven, maar niet meer draven. Hij is niet regelmatig. Rechtsom hetzelfde, Manon in die draf. Probeer hem iets actiever te krijgen. Zo is die houding een stuk beter. Hij hoeft niet ronder en hij moet wel zo naar die hand toe verbinding maken. En hij mag heus ergens naar kijken hoor, niet te groot corrigeren. Ook in die arbeidsdraf zorgen dat je hem actief naar die hand toe blijft rijden. Zodat hij makkelijk naar voren blijft denken. En dan kan hij nog een klein beetje meer naar boven openen. Dat hij nog ietsje meer naar je hand toe blijft lopen. Doe je op die volte zo'n overgang naar de stap, Manon. En na een paar stappassen weer wegdraven.
En weer een overgang naar de draf en doe je dat op de volgende lange zijde nog een keer. Probeer iets stiller te blijven met je hand hoor, dat je niet te veel aan het regelen bent, Manon. Laat ze maar gewoon zo tegen die hand aanlopen. Ook in die overgang. Rustig weer terug naar de stap. Rust in die stap houden, zorgen dat hij mooi op eigen benen loopt. En daar weer wegdraven. Maak je grote volte bij A. En dan doe je op die volte een overgang naar de galop. Als je hem zo in verbinding kunt houden, hoef je niet meer ervan te maken dan dit in die draf van Manon. Als je maar kunt laten zien dat hij daar in die verbinding kan aanspannen en ontspannen. Probeer hoefslag te volgen. Iets actiever. Klein beetje meer voorwaarts nog, Manon. Maak je weer een grote volte bij A. En doe je rustig een overgang naar de draf. Op de volte, terug naar de draf. En dan blijf je op de volte, laat je hem op de volte hals trekken in draf. Probeer of hij iets je hand wil volgen, dat hij een klein beetje kan uitschuiven op die volte. En dan maak je een overgang naar de stap. Laat hem in stap ook een stukje hals trekken. Doe je bij K op de diagonaal van hand veranderen. Als hij je hand iets meer wil volgen, zou mooi zijn hoor. Geef hem een klein beetje meer ruimte daar nog. Hij mag rustig ergens naar kijken hoor, dus niet te groot corrigeren. Kan nog wel een beetje meer lengte hebben. Doe je zo van hand veranderen in stap. Kijk of je hem nog ietsje toe kunt staan. Ja, goed zo. Hem rustig weer in de hand stellen, zonder dat je hem tekort maakt. Doe ik dat? En maak je een overgang naar de draf. Wil je gewoon zo stil contact te houden met die mond, dat je niet te veel met je hand aan het regelen bent. Laat hem gewoon zo stil tegen die hand aanlopen. Maak je weer een grote volte bij A. En op de volte een overgang naar de galop. Neem je tijd hoor. Nog een keer die volte. Probeer hem daar te houden hoor. Hij mag echt wel wat meer naar die hand toe blijven lopen. Hou die galop zo in je arbeidstempo mooi in balans vooruit. En datzelfde als je rechtuit rijdt. Als je een volte nodig hebt, draai dan gewoon een volte. Maar probeer hem zo mooi naar voren te laten denken. En maak je daar weer een overgang naar de draf. Gelijk weer vooruit denken uit die overgang terug. En schuif hem nog een keer uit. Probeer hem weer ietsje naar de hals trekken. Je hand te laten volgen. En maak je daar een overgang naar de stap. En probeer hem in stap ook nog een keer uit te schuiven. Ja, u zag de presentatie van nummer 18, Jort de H., een zoon van Jurre 495 uit de Wederlieke, stamboek Merrie met een A-predicaat, een dochter van Hessel 480. Jort de H. is 3 jaar, hij komt uit de stam 22 en heeft een verwantschap van 18,1%.
Fokkereigenaar is Jelle de Haan en Anissa Krol uit Sint-Anna-parochie. En naast Jort de Haan zag u ook Jeen van der Marren. Jeen is wat onregelmatig en vandaar de staprondjes voor Jeen. Maar gelukkig, er is nog een derde voorrijdag waar hij zich kan laten zien en presenteren. You saw the numbers 18 and number 6. Number 6 was not regular, so there is another third presentation day for him the next time. And number 18 was Jort de Haan, a son of Jurre, out of a mare from Hessel 480. Jort is 3 years old, from mare line 22, has a kinship of 18.1%. We continue the program with the fifth group of young stallions on this second presentation day. And group 5 are the numbers 34 and 45. Ja, de nummer 34 is Hendrik van de Ridderdijk. En hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En Jelmer is te herkennen aan de oranje band om zijn bovenarm. Nummer 45 is Hidde van Staal Bellefleur. En Hidde wordt gereden door Demi van Nuys. Number 34, you recognize Hendrik van de Ridderdijk. His rider is Jelmer Ketelaar and he has the orange band on his upper arm. Number 45 is Hidde van Staal Bellefleur. And his rider is Demi van Nuys. And you can recognize her by the green band on her upper arm. Hendrik van de Ridderdijk is een sterhengst van 4 jaar oud. Hij komt uit de stam 50 en heeft een verwantschap van 18%. Een zoon van Alwin 469 uit Lisa van Penjum. En zij is een dochter van Gjalt 426. Een lijn waar ook hengsten als Anton 343 uit voorkomen. Hendrik is gefokt en in eigendom van de familie Duiven-Lettinga uit Hartwerd. You see number 34, his name is Hendrik van der Ridderdijk. He's a 4-year-old stallion from mare line 50 and his kinship is 18%. Hendrik is a son of Alwin and his dam is a daughter of Gjalt 426. It's the same mare line as also Anton 343 descends from. The breeder owner of Hendrik is the family Duiven-Lettinga from Hartwerd. With number 45, Hidde van Staal Bellefleur. Hidde is 4 years old from mare line 50 and he has a kinship of 17.7%. Hidde is a son of Mynte 490 and his dam is Nelly van Rijtfield, a crown AA mare from Torben 466.
It is bred bij Wim Derksen and owned by Staljede and SD Stables. Nummer 45. Hidde van Staal Bellefleur. Hidde is een zoon van Mijnte 490 uit een Kroon AA merrie van Torben 466. Hidde is 4 jaar oud. Hij komt uit stam 50 en hij heeft een verwantschap van 17,7%. De fokker van Hidde is Wim Derksen en Hidde is in eigendom van Staljede en SD Stables. Goed, probeer in draf kleine tempowisselingen te rijden. Zonder dat je daar spanning krijgt of... Het is beter ontspannen zo, Demi. Zie dat je die aanspanning houdt en dat je die reactie houdt vanuit het achterbeen. Hij hoeft ook niet heel ver naar onderen te zakken. Probeer zo ietsje naar die hand toe verbinding te houden. Dat is een mooie houding zo, Jelmer. En probeer gewoon in zo'n kleine tempowisseling, maakt niks uit als hij galoppeert. Als je maar probeert om zo kleine stukjes ietsje vlugger te maken in dat achterbeen. Zowel naar voren als terug. Zorg dat je hem daar zo voorwaarts laat denken, Demi. En doe rustig weer aandraven. Jelmer maakt zo ook ergens een keer een overgang naar de stap. Demi probeert lange zijde een paar kleine tempowisselingen te rijden. En daar weer wegdraven, Jelmer. En pak op de lange zijde ook een keer een paar tempowisselingen in die draf. Je hoeft maar korte stukjes te doen hoor, Demi. Het is meer dat hij makkelijk naar voren en terug kan schakelen. Niet dat hij een heel eind uitgestrekte draf hoeft te laten zien. Dat je hem ook in je basisdraf gewoon vanuit het achterbeen vlug houdt. Houding is mooi zo, Jelmer. Doe dat nog een keer, Demi. Jelmer, probeer hetzelfde te doen in de galop. En Demi galoppeert zo ook rustig aan. Jelmer gaat al graag in galop. Dan doe je gewoon hetzelfde in die galop. Hou hem zo mooi naar die hand toe. En probeer weer kleine stukjes een beetje reactie vanuit het achterbeen te krijgen, Demi. Als het makkelijker is op een volte mag dat ook, hè. Je hoeft maar korte stukjes daar, Jelmer. Dan maak je zo een overgang naar de draf, Jelmer. Demi, doe nog 1 keer lange zijde rechtuit. Jelmer, doe grote volte bij A. Laat je hem rustig hals trekken. Goed, Demi, ook een overgang terug naar de draf. Laat je hem hals trekken in de draf. Ook in die staplengte, Jelmer, laat hem maar even uitschuiven. Kijk of hij je hand iets meer kan volgen, dat hij in die stap mooi ontspant en naar je hand toe kan rekken. Demi in stap zo diagonaal van hand veranderen. Ietsje lengte daar nog, Jelmer.
Nog een keer van zo hoefslag volgen, Jelmer in deze draf houden. Demi ook weer in de hand stellen en maak een overgang naar de draf. Rustig zo in de hand stellen, Demi in dat stappen. En van daaruit aandraven. Kijk zo of je een keer hoefslag kan volgen, Jelmer. En hou hem zo mooi naar die hand toe. Demi maakt een grote volte bij A, doe je op de volte een overgang naar de galop. Blijven rijden daar, Jelmer. Klein beetje meer naar voren houden. Zo is die houding mooi hoor, Demi. Probeer zo in die galop weer kleine tempowisselingen te rijden. En hou hem steeds zo mooi in verbinding naar je hand toe. Ja, en dat ook weer rustig ietsje sluiten, Demi. Jelmer daar een overgang naar de draf. Goed zo, Demi. Daar ook rustig weer terug naar de draf. En laat hem in de draf daar hals trekken. En uitschuiven. Jelmer ook. Laat hem hals trekken in draf. Jelmer mag op de volte. Wel net zo actief voorwaarts in dat hals trekken. En dan in stappen ook lengte en uitschuiven. Is goed zo, Demi. Doe daar een overgang terug naar de stap. En hou hem gewoon zo mooi over die rug op lengte. In de baan inmiddels groep 6. De nummers 11 en 20. 11 is Lutze van de Grijtpleets met Ludo van der Weijden. En nummer 20 is Kjeld H. met Jacob van der Heijden in het zadel. Here you see number 11, Lutzen van de Grijtpleets. He is
3-year-old stallion, ridden by Ludo van der Weijden. Lutzen comes from mare line 30 and he has a kinship of 17.9%. Lutze is a son of Nane 492 out of Renske Richtje V, and she's a star preferent prestatie mare from Olaf 315. A special breeding mare because on her first 5 offspring she got promoted to preferent and prestatie. Lutzen is bred and owned by the family Bauma in Nes. Nummer 11 is Lutze van de Great Plates. Hij is een zoon van Nane 492 uit Renske Richtje V. Een ster preferente prestatie merries die haar prachtige predicaten al na de eerste 5 nakomelingen verdiende. Renske Richtje is een dochter van Olaf 315 en gefokt en in eigendom van de familie Bauma uit Nes. Lutze komt uit stam 30, is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 17,9%. With the number 20, Kjeld H. Kjeld is ridden by Jacob van der Heijden. And Kjeld is a son of Tjebbe 500 out of Twirre H, a star preferent mare from Fritze 423. Kjeld is 3 years old. He descends from mare line 13. And he has a kinship of 18%. His breeder is Mrs. Hageman Puitenhuis and his owner is Ed Constant uit Kwadijk. Nummer 20 is Kjeld H. Hij wordt gereden door Ludo van der Weijden. Kjeld is 3 jaar oud. Hij komt uit stam 13. Is een zoon van Tjebbe 500 uit de sterpreferente Twirre H. En zij is een dochter van Fritze 423. De fokker van Kjeld is mevrouw S. Hageman Buitenhuis uit Dalfsen en Kjeld is in eigendom van Ed Constant uit Kwadijk. Kjeld heeft een verwantschap van 18%. Oké, maak bij A een grote volte en doe op de volte een overgang naar de galop. Hou hem zo mooi in balans, Ludo, en zo in die verbinding. Zo heb je hem fijn in die aanleuning naar boven. Doe bij A aangalopperen, Ludo. Je mag ook een grote volte rijden eerst. Als het op een volte makkelijker is dan rechtuit, rijd dan eerst een volte. Ook die galop zo mooi naar je hand toe verbinding houden, Ludo. En probeer zo in die galop ook, als je kunt, een klein pasje naar voren en terug te rijden. Goed, Jacob, maak zo weer een overgang terug naar de draf. Ludo ook, overgang terug naar de draf en in draf hals strekken. Doe maar grote volte bij A, Jacob. Laat hem in draf hals strekken. Ludo hetzelfde, grote volte hals strekken. Probeer hem nog iets meer van je af te krijgen, Ludo. Klein beetje toestaan. Jacob, overgang stap. Hou hem op lengte en doe je staphand veranderen. Goed zo, Ludo, overgang naar de stap. Hou hem in stap ook zo mooi op lengte, doe je van hand veranderen.
in die ontspannen stap. Geef nog maar ietsje meer ruimte daar, Ludo. Niet te veel gaan regelen, laat hem gewoon ontspannen stappen. Kijk of je hem iets actiever kunt houden daar, Jacob, en dan stel hem rustig weer in de hand. Ludo ook, stel hem in de hand en maak een overgang naar de draf. Pak je zo weer grote volte bij A. Allebei en doe op de volte aangalopperen, rechter galop. En rij zo rechtuit, Jacob. En net zo actief doorgalopperen, Jacob. Als het kan een klein pasje verruimen in die galop. Rustig aan, Ludo. Niet te veel willen regelen daar, hoor. Zorg dat je hem zo mooi in balans laat lopen, Ludo. En maak weer een overgang terug naar de draf, Ludo. Goed zo, en rustig terug naar de stappen en laat hem lang daar allebei. Stappen en lengte, Ludo. In de baan komt groep 7. En het tweetal jonge hengsten, de laatste groep voor de korte pauze straks. Nummer 4, Krekwakwoe van de Drie Hoeves met Lieke Lux in het zadel. En zij is te herkennen aan de oranje band. Nummer 37 is Hielke LW met Masha de Vries Dijkman. En Masha draagt de groene band om haar arm.
Met de nummer 4, Krek Wakwoe van de Drie Hoeves. Krek is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Namke van Stoks. Een eerste premie. Stermerrie uit Beert 411. Krek komt uit de stam 24. Hij is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 18,1%. Zijn fokker is Eten Asbroek en M. van Waard uit Willemsoord. En de eigenaar is Albert Lux en D. Schaefer. Number 4 is a 3-year-old stallion from Mareline 24. He has a kinship of 18.1%. Krek is a son of Jurre 495 out of Namke van Stoks. And she's a first premium star mare from Beert 411. Krek is bred by breeders Ten Asbroek van Waard and is owned by Albert Lux and D. Schaefer. Met nummer 37, Hielke LW. Hielke is 4 jaar. Hij komt uit stam 1 en heeft een verwantschap van 18%. Hielke is een zoon van Jurre 495. Uit Stermerrie Hester LW en zij is een dochter van Jisse 433. De fokker van Hielke is de familie Ludema uit Witmarsum. En Hielke is in eigendom van Stal Chardon en Hans-Jürgen Niemeyer. With number 37, you see Hielke LW. He's 4 years old and descends from Mareline 1 and has a kinship of 18%. Hielke is a son of Jurre 495 and his dam is a star mare Hester LW and she's a daughter of Jisse. Hielke is bred by the familie Ludema Windmarsum and owned by Stal Chardon and Hans-Jürgen Niemeyer. Hielke's rider is Marcia de Vries and you can recognize her with the green band on the upper arm. Kun je dat zo nog een keer doen, Marcia, op de lange zijde bij F? Lieke, overgang terug naar de stap. Klein stukje stappen. En daar weer wegdraven. Aan de overkant nog een keer, Marcia. Dan zien ze het niet. Maak hem niet te gretig, dat hij gewoon ontspant daarin, Marcia. Dat hij die overgang op eigen benen in balans houdt. Dat hij gelijk ook in die stap makkelijk zijn pas afmaakt. Goed, Lieke, doe zo'n grote volte bij A, die op de volte aan galopperen. Oh, zo rust in die stap, Marcia, en daar weer aandraven. Als het makkelijker is, Lieke op een volte, doe die galop op een volte, maar probeer hem klein met je hand te corrigeren en los te laten. Ja, en daar wel weer van je af, Marcia. Doe zo ook een overgang naar de galop, Marcia, als het makkelijker is op een volte. Begin nou rustig op een volte. En weer zo mooi naar die hand toe open houden. Niet te veel willen sluiten in die galop, hoor. Gewoon zo mooi in balans laten lopen. Maak weer een volte daar, Lieke. Dus dat je Marcia zo probeert klein te schakelen, ook in die galop. Niet te groot verschil in tempo. Lieke maakt weer een overgang terug naar de draf. En laat hem op de volte bij A hals trekken.
Laat rustig hals trekken zo, Masja. Makkelijk uitschuiven. Kijk of je hem nog iets van je af kunt rijden, Lieke. In dat hals trekken en maak een overgang naar de stap. En doe je een stap, hals trekken en van hand veranderen. Rustig terug naar de stap en hou hem op lengte. Doe je van hand veranderen in stap. En dan aan het eind van de diagonaal weer in de hand stellen. En als je die stap weer fijn kunt regelen, dan vanuit die stap aandraven en hoefslag volgen. Als je je hand nog iets wil volgen, Lieke, geef hem dan een klein beetje meer ruimte. Dat hij daar durft om een beetje te ontspannen in dat stappen. Hij kan nog wel iets van je af, hoor. Dat hij gewoon daar ietsje vertrouwen heeft in dat stappen. En dan kun je hem weer in de hand stellen en probeer hem dan net zo ontspannen te laten stappen, Lieke. Gewoon zo in balans. Rustig weer van je af, Masja. Niet te veel spektakel. En maak je grote volte bij A. Doe je op de volte aangalopperen, allebei. Lieke, als je meer controle hebt op een volte, gebruik het dan, hè. Als hij te hard onder je uitloopt rechtuit, kun je beter op een volte het corrigeren dan dat je hem daar een beetje kwijtraakt. Rustig nog een keer doen, Masja. Hij hoeft niet meer te sluiten dan dit, hoor, Masja. Dat je hem zo mooi op eigen benen houdt en ook daar weer een klein pasje vooruit kunt rijden, Masja. Goed zo, Lieke. Zo komt hij mooi naar je hand toe, Lieke. En maak daar rustig weer een overgang terug naar de draf, Lieke. Goed zo, Masja. Weer hals trekken, lengte. En van daaruit zo overgang naar de stap en daar ook mooi op lengte houden. Lieke in draf proberen en hem ook weer uit te schuiven, een beetje hals trekken. Als het makkelijker is, doe je het op een volte. Probeer hem van je af te rijden. En maak je daar een overgang terug naar de stap en laat hem lang. Nou, dit was het tweetal uit groep 7, nummer 4 en 37. Dank jullie wel voor de presentatie en bedankt Hergen voor de toelichting. Het is niet alleen voor de hengsten belangrijk, maar ook nog een keer heel leerzaam voor onze kijkers en luisteraars. Dames en heren, wij gaan een klein kwartiertje pauzeren voor een kopje koffie. En wij zijn om 11:15 weer bij u terug. Ladies and gentlemen, this was group 7. We're going to have a short break for a cup of coffee. 15 minutes at about, for so a 11:15 we'll be back with you with group 8 of the young horses.
Goedemorgen dames en heren, we zijn weer terug in Nunspeet met de tweede voorrijdag. En na een korte pauze zijn we nu bezig met groep 8. En groep 8, dat zijn de nummers 43 en 52. Nummer 43 is Gijs K. En hij wordt gereden door Merle Veurink. En Merle heeft een oranje band om haar bovenarm. En nummer 52 is Ilja van Bloemhof. En hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En Jelmer is te herkennen aan de groen-gele band om zijn bovenarm. Good morning, ladies and gentlemen. This is the presentation day. After a short break, we continue the program with group number 8. And that's the numbers 43, Gijs K. and 52, Ilja van Bloemhof. Gijs K. his rider is Merle Veurink. And in the saddle from Ilja is Jelmer Ketelaar. Jelmer you can recognize by the green band on his upper arm. Met nummer 43, Gijs K. Een jonge hengst van 4 jaar oud. Hij komt uit stam 15 en heeft een verwantschap van 17%. Gijs is een zoon van Omer 493 en zijn moeder is Stermerrie Jasmine K. En Jasmine is een dochter van Fritse 423. Gijs K. is gefokt door de familie Kruis uit Heeg en in eigendom van de Amazone die er nu op zit, Merle Veurink. Gijs komt uit de foklijn van Wietse 462. With number 43, you see Gijs K. He's a 4-year-old stallion, son of Omer 493, and his dam is a star mare from Fritse 423. Gijs is from Mareline 15 and his kinship is 17%. He's from the same motherline as KFPS stallion Wietse 462. Gijs is bred bij de familie Kruis in Heeg en owned bij his rider Merle Veurink. With number 52, it's Ilja van Bloemhof. Ilja is a star stallion from 4 years old, from Mareline 50, and he has a kinship of 18.1%. He's a son of Jurre 495, and his dam is Grevinne van Lutkepanjem, star preferent prestatie, a crown jewel. So a Mareline with enormous breeding power. His breeder owner are the family Bloemhof in Polsward. Met nummer 52 u ziet Ilja van Bloemhof. En Ilja is via de herkansing nu toegevoegd aan de voorrijdagen. Hij is een zoon van Jurre 495 uit de Grevinne van Lutkepanjem, sterpreferent prestatie, kroonjuweel dochter van Ulke 338. Uit de lijn van Beert 411. En Ilja is een halfbroer van Tjalbert 460. Hij komt uit stam 50 dus en heeft een verwantschap van 18,1%. En de fokker-eigenaren van Ilja is de familie Bloemhof uit Polsward.
Ook die galop, Merle, zo. Ben ik aan. Horen jullie mij goed? Ook die galop, ja, maar zorgen dat je hem zo in verbinding houdt, dat hij makkelijk op eigen benen loopt en dat je kleine tempowisselingen rijdt, dat hij daar vanuit het achterbeen vlugger blijft. Gewoon zo mooi openen, naar die hand toe houden. Dat is genoeg hoor. Je hoeft maar hele kleine stukjes verschil te maken in tempo als je maar reageert vanuit dat achterbeen. Merle, op tijd weer een vol te draaien als je daar een beetje spanning hebt hoor. Wat je zelf ook weer kunt ontspannen. Probeer hem zo mooi op eigen benen te laten lopen. Goed Jelmer, laat hem in het drafstukje hals trekken. Merle ook. In die draf, klein beetje lengte, ietsje hals trekken. Probeer hem van je af te rijden, dat hij ook daar over die rug je hand kan volgen. Kan hij iets hals trekken? Nog een beetje meer van je af, Jelmer, en doe je daar een overgang naar de stap. En doe je een stap hetzelfde. Maak maar een volte daar, Merle. Gewoon blijven rijden en weer los. Ietsje uitschuiven nog in die stap, Jelmer. Laat hem ietsje hals trekken. Dus ook als hij daar spanning heeft, Merle, en je moet hem een keer corrigeren, doe dat eerder op een volte en probeer er weer af te blijven. Dan doe je een overgang naar de stap en in de stap ook ietsje uitschuiven. Zie, dan kun je hem ook iets actiever laten stappen, Merle, als die iets meer ontspant en je hand wil volgen. Doe allebei zo van hand veranderen in de stap. Klein beetje lengte nog als dat kan, Merle. Dan pak hem op de andere hand daar weer op. En als je hem in stappen in verbinding hebt, rustig weer aandraven. Zo diagonaal hand veranderen, Merle. En hou hem zo mooi van je af. Probeer hem je hand te laten volgen daar. Dat hij echt zo fijn rekt over die bovenlijn. Zie, dan kan hij ook makkelijk zijn stappassen afmaken. Dan kun je hem ook ietsje meer naar voren laten aanspannen naar die hand toe. En als hij het spannend vindt, draai gewoon een volte, hij hoeft nergens langs. En rustig daar aan galopperen, zo Jelmer. Klein beetje actiever. Dat je gewoon voelt dat je die verbinding blijft maken. Hij hoeft niet te veel te sluiten, als hij maar zo in balans blijft lopen en vlugger blijft. Houding is goed zo, Merle. Doe rustig aan galopperen, als het makkelijk is doe je het op een volte, Merle. Maar probeer als hij fijn ontspant om hem daar steeds iets actiever vanuit het achterbeen te krijgen. Dat je daar makkelijk wat kunt werken en kleine tempowisselingen rijdt. Zonder druk. Ietsje meer van je af daar, Jelmer, net ietsje meer openen. Klein beetje buigen zo, Merle, dat hij oplet en wel zelf ook weer ontspannen. Dat je niet te veel terug moet rijden. Goed gedaan, Jelmer. Daar weer een overgang terug naar de draf. Goed hoor, Merle, daar weer draven. Probeer hem meteen zo op eigen benen te laten lopen in die draf. Dat je je hand sneller kunt ontspannen en een klein beetje actiever kunt houden. En rij zo rechtuit. Heel klein met je hand en weer licht. Goed, Jelmer, hals trekken. Dat is genoeg hoor. En rustig terug naar de stappen en laat hem lang in die stap ook mooi uitschuiven en ontspannen. Dan ga je nog één keer rechtuit zo, Merle. Je mag ook binnen hoefslag. Klein met je hand en weer ontspannen. Hand laag en weer ontspannen zelf. Probeer kort te vragen en los te laten. En maak daar zo ook een overgang naar de stap, Merle. En laat hem lang. Kijken of je nog ietsje van je af kunt rijden in die stap. Zie dat je been daar ook weer doorkomt, Merle, als hij zo mooi naar je hand toe rekt.
In de banen de 9e groep met de jonge hengsten. Nummer 38 is Hilbrand van Zwiggem. Met in het zadel Corina van den Bunt en de oranje band om haar bovenarm. En nummer 48 is Dirk van Oostenburg met Jacob van der Heijden. Met nummer 38 Hilbrand van Zwiggem. Number 38 is Hilbrand van Zwiggem. He's 4 years old from Mareline 32 and he has a kinship of 16.8%. Hilbrand van Zwiggem is 4 jaar. Hij komt uit de stam 32 en hij heeft een verwantschap van 16,8%. En daarmee is hij behoorlijk lager dan het gemiddelde in de populatie. Hilbrand is a son of Heike 482. His dam is Lies van Zwiggem, a star mare from Standard 447. Hilbrand is bred bij J.P. Veenstra in Zwiggem, Joop Veenstra. En is owned bij Rudy Rienstra in Wommels. En Hilbrand wordt gereden door Corina van den Bunt. Ja, en daar zo mooi van je afhouden. Ook in dat stappen, ja, niet te haasten. Iets actiever houden, Corina. Wat dan? Met nummer 48, Dirk van Oostenburg. Dirk is inmiddels 5 jaar oud. Hij komt uit de stam 28 en hij heeft een verwantschap van 18,8%. Dirk is een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Fijkje van Oostenburg, stermerrie van Norbert 444 en volle zus van Menne 496. Dirk is gefokt en in eigendom van Arie en Aukje de Hoek uit Drachtster Compagnie. With number 48 you see Dirk van Oostenburg. He's a star stallion of 5 years old and descends from Mareline 28. His kinship is 18.8%. Dirk is a son of Alwin 469 and his dam is Fijkje van Oostenburg, a star mare from Norbert 444. Fijkje is a full sister to Stadboek Stallion Menne 496. Dirk is bred en owned bij Arie en Aukje de Hoek in Drachtster Compagnie. Ja, en ook weer terug. Ja, en de lijn goed zo. Pak je volte bij A, doe je op de volte aanhoud weer zo, Corina. Kort opvangen en losstaan. Jacob ook maakt zo'n overgang naar de galop. En datzelfde verhaal, zorgen dat je hem zo mooi in dat frame houdt, dat hij die neus eruit houdt. En als hij daar een beetje zoekt, kun je rustig wat vooruit oplossen hoor. Dit is een mooi beeld zo, Corine. Probeer ook in die galop kleine stukjes ietsje actiever ritme te houden. Heel weinig verschil in tempo. En dat je dat ook kunt houden als je weer een klein beetje terugsluit. En als je een volte tussendoor nodig hebt, draai gewoon een volte en hou hem daar zo makkelijk in balans op eigen benen. Jacob, probeer hem iets actiever te houden, dan komt hij net wat mooier naar boven. Is goed zo, Corine. Dan maak je rustig een overgang naar de draf, Corine. Als het kan, een klein beetje mooier nog zo'n neus eruit houden.
dat je daar die verbinding vanuit dat achterbeen houdt. Dat hij zich niet wat verstopt en terugdenkt, Jacob. Laat hem in draf zo een rondje hals trekken. Corine, als het makkelijker is, doe je het op een volte. Zorg dat hij zo mooi je hand volgt en net zo actief door blijft draven. Doe in draf een keer een rondje hals trekken. Jacob en daarna een overgang naar de stap. Het is fijn ontspannen zo, Corine. Maak je van daaruit zo een overgang naar de stap en doe je een stap, hals trekken en van hand veranderen, Corine. Kijken of hij nog iets je neus eruit kan houden daar, Jacob. Ook in die ontspanning wel zo die activiteit proberen te houden. Dat je steeds in alles die verbinding maakt vanuit het achterbeen. Mooi zo ontspannen laten stappen en dan aan het eind weer in de hand kunnen stellen en net zo proberen ontspannen te houden en weer gelijk mooi naar die hand toe open houden. Dus ook als je hem daar wat actiever rijdt, Corine, nog steeds zorgen dat hij daar die hand mooi opzoekt. Dus wel die reactie vanuit het achterbeen zonder dat hij zich daar wat verstopt. En weer ligt daar, Jacob. Dus ook als je hem wat actiever houdt, Jacob. Weer vol te draaien, Corine. En doe rustig op de volte aangalopperen deze kant. Ja, zo klein met je hand en weer licht, Jacob. Ietsje meer vooruit laten denken. Klein beetje meer sprong. Dat je ook in dat galopperen ritme houdt, Jacob, en hem actiever onder je kunt houden in je basisgalop. Goed ook, Corine. We maken aan de overkant een overgang naar de draf, Corine. Niet te veel willen sluiten daar, hoor, Jacob. Probeer in alles wel gewoon die reactie vooruit te houden, dat hij daar makkelijk ritme houdt en naar die hand toe verbinding maakt. En dan maak je een overgang naar de draf. Goed, Corine. En schuif hem rustig uit. Doe weer hals trekken in die draf. Net zo fijn op eigen benen, actief voorwaarts. Goed, hoor, Jacob. Laat hem ook deze kant weer hals trekken in de draf. En maak je een overgang naar de stap vanuit dat hals trekken. En laat hem in stappen hals trekken en ontspannen.
En we zijn aanbeland bij groep 10 van deze tweede voorrijdag. En in deze groep de nummers 9, dat is Kameraad SR, met in het zadel Marijke Boelen. En nummer 12, Levi van Dulven, met Ludo van der Weijden. We've come to group 10 from this presentation day, this second presentation day. And in group 10, the numbers 9, Kameraad SR, with rider Marijke Boelen. And number 12 is Levi van Dulven, with Ludo van der Weijden. Als je alles heeft gezien, probeer dat zo eerst even 23 stap te laten zien, Marijke. With number 9, Kameraad SR. He's a star stallion of 3 years old from Mareline 50, and his kinship is 17.9%. Kameraad is a son of Tiemen 503, and his dam is Veerle SR. She's a Crown Sport AAA mare from Torben 466. Kameraad is bred bij Sjoerd Ruiter en his owner is Alfonso Vrolijk. Met nummer 9, de jonge hengste Kameraad SR. Hij is 3 jaar, komt uit de stam 50 en heeft een verwantschap van 17,9%. Kameraad is een zoon van een Tiemen 503 uit Veerle SR. En zij is een kroonsport AAA-merrie met 83,5 punten in haar IBOP. En een dochter van Torben 466. Kameraad is gefokt door Sjoerd Ruiter en in eigendom van Alfonso Vrolijk. Hij wordt gereden door Marijke Boelen en die herkent u met de oranje band om haar arm. Nummer 9 mag stappend in de baan blijven, hij is niet zuiver. Number 9 stays in the ring, but in walk, because it's not completely regular in his movement. Now I'll introduce you number 12, Levi van Dulven. He's a son of Tide 501 and his dam is Imke van Panhuis, a model preferent AAA mare from Jasper 366. Levi is from Mareline 10 and he has a kinship of 18.2%. His breeder is Mrs. van Tilborg and his owner is Willem Lokhorst in Ederveen. Nummer 12 is Levi van Dulven, een sterhengst van 3 jaar uit stam 10 met een verwantschap van 18,2%. Levi is een zoon van Tide 501 en zijn moeder is Imkje van Panhuis, een model preferente AAA-merrie uit Jasper 366. Fokker van Levi is mevrouw Gabrielle van Tilborg en eigenaar is Willem Lokhorst.
Niet te veel blijven regelen daar, Ludo. Ook als je een kleine tempowisseling rijdt, probeer hem op eigen benen te houden. Dat is meer dan genoeg hoor. Probeer het kleine stukjes te houden, dat hij daar het ook in balans kan houden. Maak je zo'n grote volte bij A. Ja, en daar weer van je afrijden. Zo mooi die neus eruit. Maak je grote volte aan deze kant. Dan doe je op de volte een overgang naar de galop. Rustig aan. Ietsje minder buigen. Probeer het anders in de hoek, dan heb je met je aanleuning van de kant. Ga je gewoon zo rustig door hoor, niet te veel willen tegenhouden. Gewoon zo arbeidstempo galopperen. En maak daar weer een overgang naar de draf. Maak je grote volte aan deze kant en laat hem in drafhals trekken op de grote volte. Probeer mooi uit te schuiven, lengte te maken naar die hand toe. Kijk of je hem iets lager kunt rekken en iets meer van je af kunt houden. Dan maak je een overgang naar de stap en laat hem in staphals trekken en hand veranderen. Zodat je die ontspannen stap makkelijk lengte kunt maken en naar die hand toe kunt aanvullen vanuit het achterbeen. Kun je hem daar weer in de hand stellen. Dan maak je een overgang naar de draf. Zo proberen te houden dat je hem zo makkelijk in balans op eigen benen houdt. Blijft je ook fijner naar je hand toe lopen zo. Dan doe je een grote volte aan deze kant. Dan maak je op de volte weer een overgang naar de galop. Niet te veel regelen. Goed hoor. En daar in die galop ook zo ja. Proberen hem naar je hand toe op lengte te houden en zichzelf te laten dragen. En als het op een volte makkelijker is, ga je op tijd op volte. Goed zo. Dan maak je weer een overgang terug naar de draf. Kom je hier op de volte. Ja, en gelijk weer op eigen benen in balans. Ook als je hem daar vlugger maakt. Ja, goed zo. Probeer hem mooi die lengte te houden. Goed hoor. Oké, laat je hem zo hals trekken in eraf. Nog een klein beetje meer lengte en maak een overgang naar de stap en hou hem zo van je af.
Het volgende tweetal jonge hengsten, groep 11. Nummer 8 is Casper H. van Twillens. Gereden door Manon Jansen en Manon draagt de oranje band. Met nummer 10 Jaapie van de Annehoeve. En Jaapie wordt gereden door Rianne Kooistra. Met nummer 10 en Rianne heeft de groen-gele band om haar arm. Met nummer 8, Casper H. van Twillens. Een jonge sterhengst van 3 jaar. Casper is een zoon van Gjalt 426. En zijn moeder is Hester van Twillens, een ster-sportmerrie van Sape 381. Casper komt uit de stam 102. En hij heeft van alle hengsten hier aanwezig de laagste verwantschap met 15,8%. Casper is gefokt door Ger Boersma en Jacqueline Bijlaert. En zij hebben de hengst in gezamenlijk eigendom met stal Chardon. Here you see the number 8, Casper H. van Twillens. He's a star stallion with 3 years old. He descends from mare line 102 and he has the lowest kinship of all the young stallions on this presentation day. His kinship is 15.8%. Casper, his father is Gjalt 426. His dam is Hester van Twillens, a star sport mare from Sape 381. Casper also has a full sister, and that is Romy van Twillens, and she's already model, sport, and AAA with an IBOB of 82 points. Casper's breeders is Ger Boersma and Jacqueline Bijlaert, and they own the stallion together with stal Chardon. Oké, kijk op zo lange zijde of je een paar passen vooruit en terug kunt rijden. Niet een te lang stuk. Met nummer 10 Jaapie van de Annehoeve. Jaapie is een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is de bekende Hilly van de Zuiderwaard. Model, sport, preferent, prestatie. Een uitzonderlijke fokberry en dochter van Tjerk 328. Jaapie komt uit stam 2. Hij is 3 jaar en zijn verwantschap is 18,5%. Zijn fokkers zijn Sjaak en Annette de Wit uit Heemskerk. En hij is in eigendom van Jelle Kleinstra. With number 10 you see Jaapie van de Annehoeve. Jaapie is 3 years old. He's from Mareline 2 and his kinship is 18.5%. Jaapie is a son of Tiemen 503 from a well-known exceptional breed mare Hilly van de Zuiderwaard. She's model, sport, preferent and prestatie. And a daughter of Tjerk 328. Jaapie's breeder are Sjaak en Annette de Wit. And his owner is Jelle Kleinstra. You can recognize Jaapie not only by his number 10, but also the green-yellow band on the upper arm of his rider, Rianne Kooistra.
handen hoog als je aan het eind van de lange zijde bent. Laat een klein stukje hals strekken als je dat lukt. Kijk of het duidelijk gaat, dan moet je niet overvolgen. En dan maak je zo een overgang naar de stap in het hals strekken. Kijk of ik dit van jou kan rijden. Lukt dus weer naar voren proberen te rijden. Als je erbij gaat, rustig overgang naar de stap, probeer je in te stappen. Zoveel mogelijk lengte maken en die bovenlijn een beetje kan rennen. Kun je die stap ook makkelijk bewerken. Dus zelf zo worden dat je die lengte in de stap of die je gaat. Probeer je rustig te bewaren dat je daar ook in die stap makkelijk ontspant en gelijk. Zomaar weer aandragen die hand. Maar wel zo meteen weer die lengte naar boven houden wat je net rechtsom naar die galop had. Doe dan nog rustig in de hand zetten. Dan maak je overgang naar de kant. Zo probeer je balans te houden. Zo meer dan dat. Als hij maar iets van je afglijdt zonder dat hij wegloopt, dan ook niet te veel achteraan rijden. Hoor. Maak weer een volte bij A. Dan maak je de overgang naar de galop op de volte. Sta ik in de weg. Als je iets van je af wil, probeer daar dan ook niet te staan. Dat je dan niet te veel terug wil hebben. Blijf rijden in die galop en belop. Gewoon eerst maar houden vanuit de achterin blijven rijden. Niet veel terug. Weer makkelijk te zitten en zijn kop te houden. Belop. Rijdt gewoon zo vooruit. Daar hebben we weer overgang terug met de hand door je hand. Ja, in balans. Goed zo. Zo mooi blijven en laten zichzelf dragen daar. Ja, zo erop. Goed zo volgen. Niet te veel regelen. Hou je hand mooi stil zo voor je. En laat hem zo met de hals trekken. Niet te hard gaan houden, Jan. Net als dat je wel je balans houdt, dat je niet zo over het tempo de balans wat verliest. Maar nog een keer rechtuit. Goed op rond. Maak je over naar de stap. En stap over de hand. Stap over de ontspannen. Recht over die bovenlijn. Kijk als je zo weer ontstapt, ja, als je heel ver is, dan recht naar onder. En hetzelfde zo vanuit die overgang eraf stappen en de stap ook uitschuiven en lengte maken. Als je beter op de volte bij de les houdt, doe het op de volte, maar probeer gewoon die ontspanning te vinden in het stappen, dat je die hals durft te laten vallen. Als hij daar te veel kijkt, dan rijdt gewoon de volte, dat hij in ieder geval bij de les blijft. Wij hebben je doorvragen dat je nog iets naar onder kunt laten zakken. Dat hoeft niet goed aan.
En het volgende tweetal is van groep 12. Nummer 14, Jaldert van Stal Vrolijk. Met in het zadel Tao Negishi. En nummer 26, Kees van Raapshille met Mirte Pijper. With the number 14, Jaldert van Stal Vrolijk. Jaldert is 3 years old. He's a son of Tjebbe 500. And his dam is Leida van Steendans. A star mare from Andries 415. Jaldert is van Mareline 25 and he has a kinship of 18%. His breeder owner is Alfonso Vrolijk. Met nummer 17, een 3-jarige Jaldert van Stal Vrolijk. Hij komt uit de stam 25 en heeft een verwantschap van 18%. Jaldert is een zoon van Tjebbe 500 en zijn moeder is de stermerrie Leida van Steendans. Een dochter van Andries 415 uit de foklijn van Tinus Hoijmans uit Kerkdriel. Jaldert is gefokt en in eigendom van Alfonso Vrolijk. En met nummer 26, Kees van Raapshille. Kees is ook een zoon van het Tjebbe 500. Hij is 3 jaar oud. Hij komt uit stam 22 en heeft een verwantschap van 18,2%. Kees is een zoon van Rosa van der Hartstun. Kroon Sport AAA. Merrie die 83 punten in haar IBOP kreeg. En een dochter is van Maurus 441. Kees is gefokt door de familie Schrouwen uit Strijensas en in eigendom van Willem Lokhorst en de familie Volmer. With number 26, Kees van Raapshille. He's 3 years old. Descends from Mareline 22 and he has a kinship of 18.2%. Kees is a son of Tjebbe 500. His dam is Rosa van der Hartstun. She's a Crown Sport AAA mare with 83 points in her IBOP and the daughter of Maurus 441. Kees was, as a little foal, al champion on the breeding day. He is bred by the family Schrouwen and owned by Willem Lokhorst and the family Volmer. Nummer 14 mag in de baan blijven stappen, maar niet meer draven. Het paard is niet helemaal regelmatig. So number 14 will stay in the ring. He's not completely
regularly in his movement, but he'll stay in the ring in a walk.
Weer? Goed genoeg? Hoor jij het ook, Corien? Matig. Wat zeg je? En als het gaat galmen, nee, niet doen. Als zij mij horen als hij iets verder van mijn mond gaat. We doen het gewoon zoals net, dan schreeuw ik nog wat harder. Als jullie mij maar kunnen horen als het hier gaat. Oké. En inmiddels zijn we al bij groep 13 aanbeland. Groep 13 met het tweetal met de nummers 2 en 17. Met nummer 2 Jelle van Meulunteren. Hij wordt gereden door Corina van den Bunt. En met nummer 17 Jannes van Lapinenburg met Jelmer Ketelaar. En Jelmer heeft, mocht u het nog niet gezien hebben, de groene band om zijn arm. En Corina de oranje. Met de nummer 2 Jelle van Meulunteren. Jelle is 3 jaar. Hij komt uit de stam 15 en heeft een verwantschap van 18,6%. With the number 2 you see Jelle van Meulunteren. He's a son of Tiemen 503. He descends from Mareline 15. He's 3 years old and his kinship is 18,6%. His dam is Renske C. Star Preference, and she's a full sister to Stadboek Stallion Mijnte 419. Renske C. is a daughter of Beert 411, and Jelle is bred and owned by Arno Thomassen in Lunteren. Jelle van Meulunteren is een zoon van Tiemen 503 en zijn moeder is Renske C. Hij is een sterpreferente merrie van Beert 411 en een volle zus van Mijnte 490. Dat betekent dat Jelle uit de merrielijn komt, stam 15. Merrielijn van Boukje C, die als paard van het jaar 2021 werd gehuldigd. Jelle is 3 jaar en hij komt op een verwantschap van 18,6%.
Met nummer 17, Jannes van Lapinenburg. Jannes is 3 years old. He has a kinship of 17.9% and he comes from mare line 50. He's a son of Jurre 495 and his dam is Gesina van Lapinenburg, a model AAA mare from Maurus 441. Jannes komt uit een uitmuntende moederlijn. En zijn halfzuster Amarens werd fokdagkampioen Kroon AAA. Hij komt uit Gesina van Lapinenburg, een model AAA Merrie van Maurus 441. Jannes komt uit stam 50 en hij heeft een verwantschap van 17,9%. His breeder-owner, zijn fokker-eigenaar, zijn Jan en John Boot uit Hillegom. Zo mooi in balans houden, Corine. Dat hij daar makkelijk opent en zichzelf draagt. Ook niet dan nog meer naar voren laten lopen. Dus op tijd wel weer, als hij fanatiek wordt, ietsje terugsluiten. Maak zo'n volte aan deze kant. Jammer, weer een klein beetje naar boven. Probeer hem lichter te houden, dat je hem zichzelf laat dragen. Makkelijk je hand voor. Kun je ook weer ietsje aanvullen vanuit het achterbeen. En probeer op de volte rustig een overgang naar de hal te rijden. Als je gewoon makkelijk is om voltes te rijden, gebruik dat dan. En als je rechtuit in balans kunt, mag dat ook. Dat je in ieder geval niet iets hoeft te forceren. Zo mooi naar boven laten denken, mooi die neus eruit, Corine. Net iets actiever houden, Jelmer, en lichter aan die voorkant. Rij gewoon door. Probeer het juist ietsje meer vooruit op te lossen, in plaats van terug, ook al voelt het daar een beetje vervelend. Maar neem weer een keer een volte mee, Corine. Probeer hem zo mooi open te houden. Ja, goed gedaan. En maak daar rustig weer een overgang terug naar de draf. Ja, maar ook. Rij rustig terug naar de draf. Versnellen weer hand voor, ook in die draf. Hou hem aan dat been. Goed ook, Corine. Ook. Laat hem rond je hals trekken in de draf. Probeer hem even te rekken en te ontspannen. Mag ook op een volte. Jammer hetzelfde. Probeer hem los te laten en van je af te rijden. Dan maak ik zo een overgang naar de stap, Corine. En doe diagonaal van hand veranderen in stappen en laat hem nog steeds hals trekken. Als het kan, geef hem nog een beetje meer ruimte naar jou. Ook in die stap nog een klein beetje meer teugel geven. Dat hij iets meer rust houdt en zichzelf moet dragen. Is mooi zo, Corine. Dus zo rustig weer in de hand stellen, Corine. En als hij daarin fijn
Kijk als hij zo terugkomt in de draf, Jelmer, of je hem daar iets kunt rekken en lengte kunt geven. Dat is een toeval al Corine. Nee, maak weer een overgang terug naar de draf. Kijk als je iets lekker geeft over de kleine beetje dan moet je dan uitschuiven. Die handen kan over jou. En doe datzelfde in de stap zo ook. Hij hoeft echt niet meer te doen dan dit. En we zijn aangeland bij groep 14. En dat is het laatste tweetal jonge hengsten voor de pauze. Nummer 3 is Jitse K. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden. En met nummer 32 Jonker van de Heemstede. En hij wordt gereden door Ludo van der Weijden. Ludo is te herkennen aan de groen-gele band om zijn arm. En Jacob draagt de oranje band. We have the last group of young stallions for our lunch break. Number 3 is Jitse K, a star AAA stallion, and ridden by Jacob van der Heijden. And number 32 is Jonker van de Heemstede with Ludo van der Weijden. And you'll recognize Ludo at the green band on his upper arm. Met nummer 3 Jitse K. With number 3 you see Jitse K. He's 3 years old. And all the stallions who are presented today are star stallions, of course. And Jitse K also has a AAA predicate. Jitse is a son of Tide 501, and his dam is Elske PB, and she's a daughter of Aan 416. So Jitse is from mare line 50. He has a kinship of 17.8%. He descends from the famous Namke line from breeder Fouke van der Velde. Jitse's breeder is Mr. Koppes, and the owner is the Volmer family in Lunteren. Jitse K heeft naast zijn
ster achter zijn naam. Ook al een triple A-notering die hij in zijn aangespannen proef heeft gekregen van 83,5 punten. Slechts 3 jaar oud nog. Hij is een zoon van Tiede 501. Zijn moeder is Elske PB en zij is een stamboekmerrie van Aan 416. Hij komt uit de stam 50, uit de Namkelijn van meester Fokker van der Velde. En hij is gefokt door de heer Koppes en in eigendom van de familie Volmer in Lunteren. En nummer 3 wordt gereden door Jacob van der Heijden. Hetzelfde in de draven, zo Ludo draaijaar. En dan probeer je hand iets minder hoog te houden. Dan lijkt het ook nog meer alsof het vanzelf gaat. Hand iets lager. En dan kun je En met nummer 32 Jonker van de Heemstede. Jonker is 3 jaar, hij komt uit stam 50 en heeft een verwantschap van 18,2%. Jonker is een zoon van Johannes 484 en zijn moeder is Lady Nora van de Heemstede. Een stermerrie uit Norbert 444. Jonker komt uit de Boszorglijn en hij is een volle broer, of beter gezegd, hij heeft een volle zus, Amalia van de Heemstede, kroon triple A, die Fokdag kampioen werd. Jonker van de Heemstede is a star stallion of 3 years old. He's from Mareline 50 and his kinship is 18.2%. He's a son of Johannes 484 and his dam is a star mare from Norbert 444. Jonker has a full sister who became a champion on de Fokdag, on the breeding day. En his owner breeder, zijn eigenaar fokkers, zijn de family Beek Lancer uit Houten. dat houden we in het rechteraan, Ludo. Zo in balans houden, Jacob, dat je hem niet te hard laat lopen. Dat hij daar wat voor over doet. Ben ik al? Zie je wel die verbinding blijven maken vanuit het achterbeen, Ludo. Zonder dat hij daar in tempo verandert of in de aanleuning. Dat je hem zo aan de loodlijn makkelijk opent en toch een klein beetje vanuit het achterbeen kunt blijven schakelen. Dus zo een grote volte bij A. In balans houden daar, Jacob. Let op dat je niet in een te hoog tempo rijdt. Dat hij daar iets van je afpakt en hem onder je uitloopt. Grote volte bij A, doe op de volte aangalopperen. Ben je net zo mooi open houden aan die voorkant. Let op dat je je hand niet te hoog hebt daar, Ludo. Gewoon zorgen dat de paard zichzelf kan dragen. En probeer datzelfde in de galop te doen. Zo mooi open houden, Jacob. Net zo blijven rijden in dat galopperen, Ludo. Je mag rechtuit of op een volte, waar je maar het makkelijkst je balans kunt vinden. Ja, daar weer net zo open houden, Jacob. Gewoon zo in je arbeidsgalop actief door. En maak daar zo weer een overgang naar de draf, Jacob. Ludo ook. Laat hem in draf rustig hals trekken. Kijken of je hem van je af kunt rijden. In balans houden. Wel echt proberen neus naar voren te rijden, Ludo. En lengte te maken. Dat je hem niet er rond zet om hem van je af te rijden. Hou die draf in balans, Jacob. Niet te hard laten lopen. Maak zo een overgang naar de stap. Hou hem op lengte. Ook in stap, een stukje uitschuiven en proberen hals te strekken. En doe je zo een keer hand veranderen
in dat stappen. Laat hem even een klein rondje bijkomen en makkelijk rekken en wel zo actief door laten stappen in die lengte over de rug. Ludo ook ietsje meer neus naar voren. Hand veranderen zo, hou hem op lengte in dat stappen. Zo rustig weer in de hand stellen en makkelijk weer neus eruit, makkelijk zo open in die aanleuning, dat je hem niet weer oppakt en dan tekort laat worden. Ja, zo mooi licht aan die voorkant houden, Jacob. Dan denken dat je hem daar niet aan te hard laat lopen, dat je hem daardoor juist kwijtraakt. Maak je weer een volte bij A. Weer op de grote volte bij A aangalopperen, Jacob, en daarna hoefslag volgen. Ditzelfde in de galop zo, Ludo. Net zo mooi open houden en in balans laten lopen, Jacob. Hij hoeft niet meer te sluiten dan dit, hoor. Probeer gewoon zo je arbeidsgalop te houden, dat hij wel daar naar voren blijft denken. Als je het op een volte makkelijker hebt, Ludo, draai rustig een volte. Niet te veel gaan regelen, hou je hand ietsje lager. Goed dit, Jacob, daar een overgang naar de draf. Gelijk weer in balans draven, licht houden aan die voorkant. Ludo ook, maak rustig daar weer een overgang terug naar de draf. Goed, Jacob, laat hem zo rustig weer uitschuiven, hals trekken in de draf. Ludo ook, probeer hem van je af te rijden. En maak een overgang naar de stap en doe hetzelfde in de stap. Net zo door in dat hals trekken. Ja, dames en heren, dit waren de eerste 28 jonge hengsten die zich presenteerden op deze tweede voorrijdag. Wij gaan even met een korte lunchpauze en we zijn 1:15 weer bij u terug. Ladies and gentlemen, you've seen the first 28 young stallions. We're going to have a short lunch break and we'll be back at 1:45.
Goedemiddag, dames en heren. Welkom op bij het middagprogramma van deze tweede voorrijdag. Welkom, ladies and gentlemen from aboard. A warm welcome for this the second part of this training day. Presentation day for the young stallions. We start with group 15. The numbers 7, Jurre van de Arebohoeve. En number 27, Kjeld van de Beestmanweg. Nummer 7 is Jurre van de Arebohoeve. Jurre is een 3-jarige sterhengst van Ulbran 502 uit stam 120 en hij heeft een verwantschapspercentage van 17,5%. Jurre's moeder is Tekla van de Arebohoeve, stermerrie van Epke 474. Hij is gefokt door Reint Arends uit Bijlen en in eigendom van de familie Okkema in Siegerswoude. Number 7 is Jurre van de Arebohoeve. He descends from mare line 120. Is 3 years old and his kinship is 17.5%. He's sired by Olbran 502. And his dam is star mare Tekla van de Arebohoeve. And she's a daughter of Epke 474. Jurre is bred bij Reint Arends and he's owned by the Okkema family in Siegerswoude. With number 27, Kjeld van de Beestmanweg. Kjeld is 3 years old, a star stallion, sired by Tide 501. Kjeld dam is Unique van stal Bellefleur. She's a star mare from Challe 454 and half sister to the stallion Matisse 504. Kjeld has a kinship of 18.8%. He's bred by Mr. Franken and he's owned by both Mr. Frankens in Aalten. Met nummer 27, Kjeld van de Beestmanweg. En Kjeld wordt gereden door Ludo van der Weijden en hij is te herkennen aan de geel-groene band om zijn bovenarm. Kjeld is 3 jaar oud, komt uit stam 2 en hij heeft een verwantschap van 18,8%. Kjeld is een zoon van Tide 501. Zijn moeder is Uniek van stal Bellefleur. En de dochter van Challe 454 en Uniek is een halfzus van Mathies 504. Kjeld is gefokt door de heer Franken en in eigendom van de familie Franken uit Aalten.
Klein corrigeren, zorgen dat je hem zichzelf laat dragen daar, Ludo. Laat hem gewoon makkelijk... Laat hem makkelijk lopen, dat je hem niet te veel wil remmen. Ja, zoveel mogelijk lengte proberen te krijgen daar, Jelmer, naar boven toe. Ook als hij voor je gevoel dan onder je uitloopt, probeer hem niet te groot te corrigeren, dat je juist die lengte blijft maken en het vooruit op kunt lossen. Ja, en daar rustig weer wegdraven, Ludo. En dat is hetzelfde als je zo'n kleine tempowisseling rijdt, Ludo. Ook proberen dat te doseren, dat je hem eigenlijk maar 1 pasje vlugger maakt en daar zichzelf laat dragen. Dat je hem en niet te lang stukken naar voren rijdt en niet te veel wil terugrijden. Laat hem makkelijk op eigen benen lopen. Ook als hij daar te ritselig is, probeer dat juist te gebruiken. Is mooi zo. Ook als je hem daar weer ietsje terugslaat, Jelmer, wel van je af blijven rijden. Zo naar boven openen. Doe dat nog een keer, Ludo, zo op de lange zijde. Eigenlijk precies hetzelfde als wat je die vorige lange zijde had. Dat je hem zo makkelijk in balans kunt houden en naar die hand toe verbinding houdt. En draaf rustig weer weg. En doe je hetzelfde in dat draven. Die kleine tempowisseling is al meer dan genoeg, Ludo. Dat je hem net ietsje aan het achterbeen kunt komen, zonder dat hij spanning krijgt. Ook in die tempowisseling, Jelmer, van je af blijven rijden. Zorg dat je hem dat je hem nog meer naar boven rijdt en die lengte blijft maken aan die voorkant. Dan kom je tenminste ook beter aan het achterbeen. Dit is mooi zo, Ludo. Doe zo ook rustig een overgang naar de galop, Ludo. Mag op de volte. Galop, hetzelfde verhaal, Jelmer. Zorgen dat je dat vooruit blijft rijden. Wel weer aanvullen vanuit het achterbeen. En openen aan die voorkant. Hij hoeft niet te ver terug, ook in die galop. Juist balans zoeken in je arbeidstempo. Zo houden, Ludo. En dan probeer daar zo datzelfde in de galop te vinden. Ja, en weer van je af, Jelmer. Gewoon zo ritme aan blijven geven. Goed zo. Als het makkelijker is op een volte, Ludo, om hem onder je te houden, doe dat dan op een volte. Maar ga hem niet te veel afremmen. Probeer juist vooruit te blijven denken. Zo proberen te houden, Jelmer, dat je daar verbinding maakt naar je hand toe. Dat is ook precies wat je in de draf moet proberen te vinden. Maak daar zo weer een overgang terug naar de draf, Jelmer. Ja, goed gedaan. Voel je? Daar moet je hem gewoon in aanspanning krijgen. En dan hoeft je ook niet meer naar voren dan dit. Probeer het juist heel klein te houden wat je met hem doet. En rustig weer gaan draven, Ludo. Goed, Jelmer, laat hem in draf rond je hals trekken. Kijken of je hem nog iets van je af kunt rijden. En dan mag je datzelfde zo in de stap doen. Maar ook in die draf moet hij gewoon kunnen rekken naar onderen en daar op eigen benen blijven lopen. Ja, en daar weer van je af, Ludo. Probeer daar in die stap de ontspanning te vinden. Als hij te veel afgeleid is, gebruik een volte om hem bij de les te houden. Maar rij wel weer zo naar die hand toe op lengte, als je dat kunt vinden. Nog ietsje toestaan daar, Jelmer. Hou die stap iets actiever. Hij mag nog een klein beetje lengte hebben daar, als dat lukt, Ludo. Dat hij ook in die stap wel een keer ontspant. En als je hem daar weer in de hand stelt, Jelmer, hou hem dan gelijk weer open aan die voorkant en zo makkelijk naar boven en doe rustig aandraven. Je hoeft daar niet langs, hè. Je zit niet in een dressuurproef, hè, dus je mag gewoon van de kant af. Ja, dat is veel beter, Ludo. Dat je er ook niet zoveel aan hoeft te regelen in dat stappen. En doe hem rustig weer in de hand stellen. Net zo mooi op lengte houden en dan aandraven vanuit die stap. Ja. En dan wel steeds weer zo vanuit het achterbeen aanvullen, Jelmer, als hij naar die hand toe opent. Ja, en licht. Goed zo.
Dat proberen te houden ook in die draf, Ludo. Als je het spannend vindt, draai een volte of neem de binnenhoefslag. Dat je hem zo min mogelijk hoeft te helpen. Pak deze kant ook op de lange zijde een klein pasje naar voren en terug in die draf. En Jelmer maakt daar zo'n grote volte bij A en op de volte aangalopperen. Dat is Sato, Ludo. Let op dat je kleine stukjes schakelt, dat je hem niet te lange stukken wil verruimen, Ludo, want daar verlies je juist wat je balans. Het is maar heel weinig wat hij hoeft te laten zien. Ja, zo naar boven houden, Jelmer. En probeer dat ook zo weer in die galop te vinden. Daar proberen te houden, Ludo, ook als je hem ietsje vlugger maakt. En doe je zo rustig aan galopperen, Ludo. En licht houden aan die voorkant. Ja, en weer ontspannen. Rij gewoon rustig door. Even opnieuw. Ja, en rustig weer aan galopperen, Jelmer. En weer van je af daar, hè. Steeds zorgen dat je die neus eruit houdt, dat hij makkelijk opent aan die voorkant. Doe het anders eerst op deze volte hier bij A. Dan hoef je niet per se daar naartoe, Ludo. Oké. Blijven rijden daar in dat galopperen, Jelmer. Niet te veel sturen. Iets actiever houden. Dat je niet te lang corrigeert met je hand. Juist die lengte houden aan die voorkant. Ook weer in die draf na die galop. Ja, en weer licht in je hand. Zorg dat je hem daar juist in balans houdt, Ludo. En niet te veel wil sluiten. Ja, goed. Rustig door. Sneller weer je hand voor daar. Goed zo. En maak je zo rustig weer een overgang terug naar de draf. Dat is genoeg galoppo, Ludo. En weer in balans draven, niet te hard laten lopen. Wel weer mooi van je af. Goed daar. En probeer hem in draf weer ietsje van je af te rijden richting hals trekken. Als hij daar iets wil ontspannen. Kijken of je hem net ietsje kunt rekken. En van daaruit zo terug naar de stap. Daar ook als je hem uit wil schuiven, die neus proberen naar voren te rijden. Dat je hem niet te rond houdt als je hem wil laten zakken. Juist weer proberen lengte te geven. Rustig aan. En maak zo een overgang naar de stap. En probeer dat in stap ook te vinden. Dat hij daar juist durft te ontspannen en te rekken. Dit doe je goed. Loslaten daardoor, Jelmer. Geef maar een beetje meer lengte. Gewoon nog ietsje meer teugel. En nog iets actiever vanuit dat achterbeen houden. Zo op het... Als het makkelijker is op de binnenhoefslag of op een diagonaal, probeer dat dan juist te gebruiken. Dan komt hij makkelijker zo in dat stappen in ontspanning. In de baan komt de tweede groep, groep 16, met nummers 5 Kalou van Visser, met Marijke Boelen en nummer 19 Jan K. met Jacob van der Heijden. Group 16 met de nummers 5 en 19
Number 5 is Kalou van Visser. En number 19, Jan K. Met nummer 5, Kalou van Visser. Kalou is 3-jarige sterhengst uit de stam 2 en een verwantschap van 18,3%. Kalou is een zoon van Tiede 501 en zijn moeder is Leganza van de Honshoeve, een stermerrie van Maurus 441. Kalou is gefokt en in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. With number 5, Kalou van Visser, 3 years old, from Mareline 2, and his kinship is 18.3%. Kalou is a son of Tiede 501, and his dam is Laganza van de Honshoeve, a star mare from Maurus 441. Kalou is bred and owned by Tieme Visser from Lunteren. With the number 19, a 3-year-old stallion, Jan K. He's from Mareline 129 and he has a kinship of 18%. Jan K is a son of Alwin 469 and his dam is Elbrich van de Odd Loop and she's a star preferent and AAA mare from Monte 378. Jan descends from the line of Alke 468 and he's bred and owned by Hendrik Kuper uit Oosterend. Jan K. komt uit de stam 129. Hij is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 18%. Het is een zoon van Alwin 469 en zijn moeder is Elbrich van de Loop en zij is een sterpreferente AAA-merrie van Monte 378. Elbrich heeft haar AAA-predicaat verdiend dankzij een ABFP van 83,6 punten. Jan K. is gefokt en in eigendom van Hendrik Kuper uit Oosterend. En hij wordt gereden door Jacob van der Heijden. Die is te herkennen aan de groen-gele band om zijn bovenarm. Daar ook weer rustig iets terug in tempo tussendoor, Marijke. Oh ja, dat is snel. Hele kleine verschillen in tempo, Marijke, dat hij zich niet overloopt daar. Zo in balans houden, Jacob, dat hij daar zichzelf kan dragen. Oké, dus op de volgende lange zijde weer bij M nog een keer zo'n klein tempowisseling. Marijke, zorgen dat je hem niet te groot naar voren laat lopen. Dat je het juist in balans houdt. Alleen zo ietsje vanuit het achterbeen vlugger maken en zo'n mooie verbinding houden naar die hand toe. En dan eigenlijk alweer terug. En als hij daar te moeilijk doet, draai een keer de volte tussendoor, Marijke. Zo houden hoor. Jacob, zorgen dat je hem zichzelf daar laat dragen, dat je niet te veel van hem vraagt. Je mag gewoon binnen hoefslag rijden. Ja, en dat zo open houden aan die voorkant, Marijke, zonder dat hij daar dan te veel onder je uit wil. Dat je wel aan het achterbeen kunt komen in een normale arbeidsdraf.
Ja, daar proberen steeds, Jacob, of je hem vanuit het achterbeen ietsje vlugger kunt maken. En nou aanvoelen hoeveel hij daar kan verwerken, hoor. Rust in dat stappen weer, Marijke. Zorgen dat hij rekt naar je hand toe in dat stappen. Dat hij niet te veel... dat zijn ijver hem niet in de weg zit. En van daaruit zo weer wegdraven. Jacob, doe op de lange zijde ook een overgangsstap eraf. Ja. Daar wel in balans weer. Niet te veel snelheid, Marijke. Ja, dat weet ik. Ik probeer dat af te leren. Maar je moet dat achter wel bij kunnen houden. Dat je hem niet zoveel laat draven wat hij nog net niet aan kracht kan handelen vanuit dat achterbeen. Dus dat dat juist in verbinding blijft en dat hij daarin aan kan spannen. Marijke doet zo ook ergens een overgang naar de galop. Iets actiever houden daar, Jacob. Als het lukt, rij een stukje rechtuit. Als het op een volte makkelijker is, gebruik die voltes. Zorg dat je hem niet te gesloten wil houden. Maar dat je juist makkelijk in een arbeidsgalop kunt blijven werken vanuit het achterbeen. Die voorkant is goed zo. Kijken of je nog een keer een volte kan galopperen, Marijke, en daar iets meer balans kan vinden in hetzelfde ritme. Goed zo, en dan rij rustig weer terug naar de draf. Jacob ook hals trekken in de draf. Laat hem even ietsje rekken. En als het in draf lukt, maak een overgang naar de stap. En laat hem in stap ook daarin hals trekken. Een beetje kunnen verlengen en dan een overgang naar de stap. En dan proberen in dat stappen datzelfde te gebruiken. Dat je even die ontspanning in dat stappen en die rek over die bovenlijn houdt. En dan wel net zo actief doorstappen daarin, Jacob. Die rijdt zo een diagonaal in die ontspannen stap. Hier ook om denken dat hij niet te fanatiek wordt, Marijke, maar dat hij juist mooie rust houdt in die stappassen, dat hij daar uitademt en ontspant. Als hij hoe meer rekje over die bovenlijn krijgt, hoe makkelijker hij ook zijn lijf gebruikt en in die stappassen meer door het lichaam kwaliteit laat zien. Het is wel dat stukje wat hij door moet geven. Dit is mooi, hoor. Rustig weer in de hand stellen. Probeer datzelfde gevoel te houden, ook als je hem weer ietsje meer opsluit. En als dat lukt, draaf rustig weer aan. Net weer ietsje open aan die voorkant, Marijke, als dat lukt, een beetje meer neus eruit. Ja, daar. Je hoeft echt niet meer eraf te rijden dan dit. Dat je niet snelheid maakt waar je activiteit vraagt. Dit is mooi zo, hoor. Zo blijven rijden, Jacob. En rustig ergens aan galopperen. Probeer datzelfde frame te houden, ook in die galop. Dit is mooi zo, Marijke. Blijf rijden daar, Marijke. Zorg dat je ritme aangeeft daar, dat hij niet te veel terugkomt hier. Gewoon zo makkelijk sprong houden.
Goed dit Jacob, maak een overgang terug naar de draf. Is mooi zo, Marijke, overgang terug naar de draf. En Jacob laat hem weer hals trekken in dat draven. Als dat lukt, maak je weer een overgang terug naar de stap. Zo rekken over die bovenlijn en dan proberen dezelfde draf te houden. Ook als je hem van je afrijdt, dat hij net zo op eigen benen blijft en net zo vanuit het achterbeen blijft reageren. En dan rustig terug naar de stap van daaruit. Groep 17 in de baan. Met de nummer 1 Canne van der Mersken. Met in het zadel Marieke Okkema. En nummer 31 Julius S. met Fleur Bos. With the number 1 Canne van der Mersken. A star stallion from for 3 years old. He descends from a mare line 50 and has a kinship of 17%. Canne is sired by Olbran 502 and his dam is Sterrete van de Boppelaan, a star sport double A mare from Torben 466. Canne descends from the Boppelaan breeding line and has in his pedigree the horse of the year Els FT Crown Sport Preferent Prestatie, the full sister to Stallion Sape. So he comes from a well-breeding mare line. Nummer 1 is Canne van der Mersken. Hij is een zoon van Ulbran 502 en zijn moeder is Sterrete van de Boppelaan. Ster Sport AA, een dochter van Torben 466. Canne is gefokt en in eigendom. Canne is bred and owned bij de Okkema family in Siegerswoude.
En met nummer 31 Julius S. Julius is een zoon van Jurre 495. Uit de Otje van de Maria Louise Hoeve. En zij is een stermerrie van Norbert. Julius S. is 3 jaar en hij komt uit stam 50 en heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Julius komt dus uit de Boszorglijn, waar ook standard 447 uit voortkomt. Fokker van Julius is Dees Winkels en de eigenaar Stoeterij Boszorg in Sint-Antonis. With number 31 you see Julius S. He's a star stallion 3 years old from Mareline 50. And he has a kinship of 18.5%. Julius is a son of Jurre 495 and his dam is Otje van de Maria Louise Hoeve and she's a star mare from Norbert 444. Julius descends from the Boszorg line, also a stallion like standard 447 comes from this mare line. He is bred by Dees Winkels in Everdingen and owned by Stoeterij Boszorg Sint-Antonis. Als hij zo mooi opent, Fleur, wel ook zorgen dat je daar ietsje verbinding houdt. Hoor. Dus dat je hem niet te veel weg laat lopen daar. Dus kun je hem al een klein beetje meer opsluiten en in verbinding houden en nog steeds zo mooi naar boven op lengte. Dus niet dat hij daar oprolt of zich verstopt, maar dat je wel ook al ietsje met tempocontrole houdt. Dus dat je hem ook daarin een klein beetje kunt opvangen. En net zo in diezelfde houding en verbinding probeert te houden. Als hij zo in balans kan draven, Marieke, probeer hem dan al wat mooier te openen, dat je hem net ietsje naar boven kunt rijden. Misschien is dat van bovenaf een ander beeld, maar dat je hem misschien net iets te veel eruit laat lopen, dat hij daar juist een beetje mooier de goede kant op loopt. Dat doe je zo op de lange zijde. Maak op de lange zijde een keer een overgang naar de stap, Marieke. En nog steeds daar proberen die neus eruit te rijden. Klein beetje meer open. Maak een overgang stap en vanuit die stap klein weer wegdraven. Jij ook zo, Fleur, aan de overkant. Een overgang naar de stap en weer wegdraven. En weer lengte daar, Marieke. Dus eigenlijk iets meer naar boven openen eerder dan dat je hem naar onderen wil laten zakken. Juist naar voren toe je hand laten volgen, dat hij daarmee ook nog meer zijn lichaam kan gebruiken en kan rekken naar die hand toe. En door van daaruit aandraven. Anders blijft hij zo'n beetje oprollen en naar onderen zakken, wat je juist mooi naar voren aan kunt spannen. En dat ook houden weer in dat wegdraven zo, Fleur. Dus probeer hem daar ook naar boven open te houden, Marieke, in de overgang naar de draf. En dan rij je aan de overkant weer een paar passen naar voren en terug. Ietsje meer gesloten houden als dat lukt, Fleur. Dit is wel mooi op lengte zo, maar probeer daar ietsje controle te houden. Dat hij daar niet onder je uitloopt of het net een beetje van je overneemt. Heel klein schakelen daar, Marieke. Nog ietsje meer naar boven van je af. Nog lichter, nog meer neus eruit. Wel ook weer proberen iets op te vangen daar, Fleur. En in dat terugkomen ook ritme te houden en activiteit. Ja, goed zo, Marieke. En probeer dat te houden ook als je weer ietsje afremt. Hele kleine stukjes, maar naar voren en terug allebei. Dus Fleur dat hij dat in balans kan houden, dat je hem daar niet kwijtraakt door een te lang stuk naar voren te rijden. En Marieke vooral weer van je af, licht houden als je hem ietsje af wil remmen na die paar passen verruimen. Je kunt echt wel kortere stukjes doen, of Fleur. Als je 2 passen hem vlugger maakt en je krijgt reactie vanuit het achterbeen, is het al voldoende. Hij hoeft geen uitgestrekte draf te doen. Sowieso niet, maar zeker niet zo'n jong paard. Dat is veel te lastig vanuit het achterbeen. Ja, en daar weer van je af, Marieke. Nog ietsje mooier, zo proberen eruit te rijden. Doe je zo een volte bij A. En dan pak eerst een stukje galop rechtsom. Doe op de volte zo aangalopperen.
Nummer 31 mag alleen stappen, wordt steeds onregelmatiger. Hetzelfde verhaal in dat galopperen, Marieke. Hou hem naar boven open, dat hij juist die lengte maakt. Ja, goed zo. Dat je hem daar zo ook vanuit dat achterbeen verbinding kunt laten maken. Niet dat hij zich kan verstoppen aan die voorkant. Goed zo. Dus niet te snel weer met je hand terug, maar probeer hem ietsje meer toe te staan en juist weer ritme aan te geven. Doe hetzelfde nog een keer op de grote volte hier. Goed zo. Dat je elke keer probeert om het juist een beetje meer van je af te rijden. En de goede kant op te blijven rijden. Dat je niet te veel wil regelen en dat hij daar dan juist ietsje terugkomt. Mooi zo, maak weer een overgang terug naar de draf. Nog steeds lengte houden, niet te veel willen remmen en lengte maken. En doe je een klein stukje halstrekken in de draf. Dus ook daar in die neus naar voren eruit. Mag op een volte als dat makkelijker is. Maar probeer hem lengte te geven en meer je hand te laten volgen. En dan zo in balans te laten draven dat hij net zo draagt en vanuit het achterbeen reageert. Ook als jij hem rekt en loslaat. Dan maak je daar een overgang naar de stap. Nog steeds op lengte houden. En doe je diagonaal van hand veranderen in de stap en hou lengte weer daar. Dat je hem zo makkelijk die neus naar voren probeert te krijgen dat hij over die bovenlijn lengte kan maken. Je mag hem nog wel ietsje toestaan daar. En als je het dan in de hand stelt, nog steeds zorgen dat hij zich niet verstopt in dat ronde. Maar probeer hem zo naar boven lengte te laten maken, dat doe je goed. Ja, en van daaruit zo rustig wegdraven. Als het makkelijker is, rij je binnen hoefslag. En lengte. Dus dat je probeert hem juist naar boven open te houden en zichzelf te laten dragen. Pak je ergens een grote volte mee en dan doe je hetzelfde verhaal weer in dat galop. Galopwerk, dat je ook die lengte maakt en hem zo vanuit het achterbeen vooruit laat denken. Goed zo. Zo proberen zichzelf te laten dragen. En datzelfde verhaal in de galop. Probeer hem zo van je af te rijden naar boven. En dat naar voren te blijven rijden vanuit het achterbeen. En een klein beetje meer openen daar hoor. Nog ietsje van je af. Licht. En gewoon zo ritme aangeven met dat been en durven sneller weer toe te staan. Dat het achterbeen ook door kan komen als jij hem ietsje meer van je af kunt rijden. Maak weer een volte hier. Klein met je hand. En daar weer een overgang draf. En zo vooruit blijven denken in de overgang terug. Licht. Dat hij gewoon zo vanuit het achterbeen door kan werken in die overgang en in de eerste draf passen. En nog iets van je af. Goed zo. En laat hem daar zo weer hals trekken. En die neus eruit lengte maken over die bovenlijn. Dan maak je rustig een overgang naar de stap en hou hem in die stap ook zo van je af.
In de banengroep 18 met de nummers 35 en 36. Nummer 35 is Gijs H. Hij wordt gereden door Corina van den Bunt. En nummer 36 Hidde van Oostenburg, gereden door Shannon van Manen. You see in the ring the numbers 35 and 36. 35 is Gijs H. with his rider Corina van den Bunt. And you can recognize Corina and Gijs by the orange band on her upper arm. Number 36 is Hidde van Oostenburg, and his rider is Shannon van Manen with the green-yellow band on her upper arm. Nummer 35 is Gijs H. Gijs H. is 4 jaar. Hij komt uit stam 47 en heeft een verwantschapspercentage van 18,6%. Gijs is een zoon van Tjalle 454. En zijn moeder is Femke Glaura H. Een stermerrie van Norbert 444. Gijs is gefokt door Jan Hellings uit Oudsbergen en in eigendom van de gebroeders van Manen uit Ede. Gijs H. is een star stallion, 4 years old, and he comes from Mareline 47. His kinship is 18.6%. He's sired by Tjalle 454. His dam is Femke Glaura H. A star mare from Norbert 444. Gijs H. is bred by Jan Hellings en owned bij de gebroeders van Manen in Ede. En nummer 36, Hidde van Oostenburg. En Hidde wordt gereden door zijn eigenaresse, Shannon van Manen. Hidde is een 4 jaar jonge sterhengst uit stam 25. En de verwantschap is 18,3%. Hidde is een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Elbrich van Oostenburg, een stermerrie van Andries 415. Zo voert hij van 2 kanten bloed in de aderen van Oostenburg. Fokkers zijn Arie en Aukje de Hoek. En haar eigenaresse, zoals gezegd, de Amazone Shannon van Manen. This is number 36. Hidde van Oostenburg. He's 4 years old. And he comes from Mareline 25. Has a kinship of 18.3%. Hidde is sired by Menne 496. And his dam is Elbrich van Oostenburg. She's star and the daughter of Andries 415. Hidde is bred by Arie en Aukje de Hoek. And owned by his rider, Mrs. Shannon van Manen.
proberen balans te houden. Ja, en draaf rustig weer door, Shannon. Goed, door allebei zo deze hand een overgang naar de galop. Mag op de volte, mag rechtuit. Ben ik al? Oh. Een beetje openen weer naar boven toe, Shannon. Dat hij daar wel je hand weer een beetje op durft te zoeken. Met een beetje meer lengte, goed gedaan. Hier ook Corine, zorgen dat je hem naar die hand toe in verbinding houdt. Dat je niet zoveel sprong maakt, maar dat hij daar dan een klein beetje terugdenkt. Probeer het juist naar die hand toe de goede kant op te blijven gebruiken. En rij daar zo weer terug naar de draf, Shannon. Hou hem zo mooi in die verbinding, Corine. Dat je die lengte blijft maken naar die hand toe. En rij zo een overgang terug naar de draf. Maakt niet uit. Niet te hard rijden, Shannon. Als je een klein beetje schakelt, is dat meer reactie vanuit het achterbeen dan dat je heel veel snelheid gaat maken. Shannon, laat hem in draf een rondje hals trekken. Ja, in draf een rondje hals trekken en van daaruit zo terug naar de stappen en in stap een stukje hals trekken. En maak daar een overgang naar de stap. Doe je stap zo diagonaal van hand veranderen en hou hem zo op lengte. Nummer 35 mag de proef niet vervolgen, heeft bloed uit zijn neus. Dus zo rustig weer in de hand stellen. Shannon en net zo rustig laten stappen dat hij daar ontspant als je hem meer in de hand stelt en net zo mooi opent naar boven. En van daaruit zo weer aandraven. Dus hier ook als je wat actiever wilt krijgen, niet te veel verschil in tempo. Dus zo mooi naar boven houden, dat is meer dan genoeg. En dan kun je eerder alweer terug en het nog een keer doen dan dat je een heel lang stuk doorgaat. En doe je daar zo weer een volte bij A en op die volte aangalopperen. En daar ook proberen hem zo mooi in balans naar die hand toe te laten lopen. Dus zo proberen te openen en vanuit het achterbeen verbinding te houden. Ietsje naar boven, ietsje lichter. Goed zo. Zo aan dat been dat hij zichzelf blijft dragen daar. En dat je er ook weer af kunt blijven. En doe je rustig weer een overgang terug naar de draf. Hou hem zo mooi naar boven. Dus ook die overgang terug naar de draf wel proberen vooruit te houden. En weer vanuit het achterbeen blijven rijden in dat draven. Zo mooi naar die hand toe blijven rijden. Zo is die voorkant goed hoor. En laat hem rustig weer uitschuiven en richting hals trekken. Lengte maken. En maak daar een overgang naar de stap. En blijf zo hals trekken ook in dat stappen. Dat hij mooi zo rekt en zijn pas afmaakt.
En we zijn alweer gekomen bij groep 19. Nummer 25, Jonnik Antje P. met Ludo van der Weijden. En nummer 30, Jippe van der Mersken met Jelmer Ketelaar. Group 19 with the numbers 25 and 30. 25 is Jonnik Antje P. with his rider Ludo van der Weijden. And you can recognize him for his orange band on the upper arm. And number 30 is Jippe van der Mersken with Jelmer Ketelaar with a yellow-green band on his upper arm. Nummer 25 is Jonnik Antje P. Een sterhengst van 3 jaar uit stam 219 en een verwantschap van 18,4%. Jonnik Antje P. is een zoon van Marcus 491 en zoals zijn naam al doet vermoeden ook een zoon van Antje P. Antje P. is sterpreferent en een bijzondere fokmerrie met onder andere al model, kroon en een eerste premie sterdochter. Antje P. is een dochter van Beert 411, gefokt door Jan Peters uit Hogeloon. En Jonnik Antje P. is in eigendom van Henk Bos uit Hierden. With number 25, you see Jonnik Antje P. He's 3 years old and comes from Mareline 219. His kinship is 18.4%. Jonnik Antje P. is a son of Marcus 491 and his dam is Antje P. and she's a star preferent mare with exceptional breeding qualities. She has a model, a crown and a first premium star daughter. Antje P. is a daughter of Beert 411. Jonnik Antje P. is bred by Jan Peters in Hogeloon and owned by Henk Bos in Hierden. Nummer 30 is Jippe van der Mersken. Jippe komt uit stam 28. Hij is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 17,2%. Jippe is een zoon van Oelbran 502 uit Berno van de Homar. Zij is een stermerrie van Heidse 425. Uit de familielijn die ook Menne 496 en Ilke 382 voortbracht. De fokker-eigenaren van Jippe van der Mersken is de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. With number 30, you see Jippe van der Mersken. He's a star stallion of 3 years old. His dam line is number 28 and he has a kinship of 17.2%. Jippe is a son of Ulbran 502 and his dam is a star mare from Heidse 425. Jippe descends from the mare line who also brought Menne 496 and Ilke 382. Jippe is bred and owned by the Age-Okkema family in Siegerswoude.
Dus niet te veel willen regelen, Jelmer, dat je hem daar terugrijdt voor meer controle. Juist proberen sprong te houden. Goed zo. En daar rustig zo weer terug naar de draf. Dus dat je dat wel probeert vooruit op te lossen en vanuit het achterbeen snel houdt. Ludo ook zo weer een overgang terug naar de draf. En laat hem in drafhals trekken. Even weer ietsje ontspanning, laat hem ietsje zakken en schuif hem uit. En probeer net zo in balans door te draven als je hem wat van je afrijdt, Ludo. Stappen ook een klein beetje meer lengte nog als het lukt, Jelmer. Dat hij zo naar voren die hand kan volgen en lengte maakt over die bovenlijn. Dat hij juist nog makkelijker zijn lichaam gebruikt in dat stappen. Nou, dit houden we ook zo, Ludo, in de stap. En zoveel mogelijk proberen te rekken en uit te schuiven, ook in dat stappen. Nog ietsje toestaan daar, Jelmer. Hij kan nog een klein beetje meer van je af. En nog ietsje meer activiteit in dat stappen. Dus daar waar die lengte maakt, kun je ook nog ietsje meer aanvullen met been. Kan nog wel iets meer die neus eruit en ietsje meer je hand volgen naar voren toe. Dat je daar ook gewoon weer achteraan kunt rijden met jouw been. Goed door Jelmer zo weer in de hand stellen. Is goed, Ludo. Pak hem rustig weer op zonder dat hij zich kan verstoppen in dat ronde. Hou hem zo mooi naar boven. Ook als je hem weer in de hand stelt. En rustig aan galopperen, Jelmer. Mag op een volte, mag rechtuit. Zo naar boven houden, hè, dat je steeds hem opent en van je af blijft rijden. Dus dan kun je ook makkelijker aan het achterbeen komen als hij die kant op aan wil spannen. Houding is mooi zo, Ludo. Niet je hand te hoog daar, hè. Zorg dat je hem niet op wilt tillen zelf. Laat hem mooi zichzelf dragen. Rustig aangalopperen zo, Ludo. Blijven rijden daar, Jelmer. Ook als je het gevoel hebt dat je te hard gaat, zorg dat je wel aan blijft vullen met been. Dat je ritme aangeeft. Dat hij juist daar sprong houdt en in balans blijft lopen. En dan toch weer openen. Ja, en weer licht daar aan die hand. Gewoon weer kunnen ontspannen, Ludo. Hand niet te hoog. Dan maak je daar zo weer een overgang naar de draf, Jelmer. En hou hem zo mooi naar boven. Ook in die overgang terug naar de draf. Vooruit blijven denken. Goed zo, Ludo. Maak daar rustig weer een overgang terug naar de draf. Ja, nou wel zo die eerste drafpas, Jelmer, vanuit het achterbeen aanvullen. Dat je meteen weer zo die reactie houdt vanuit het achterbeen. En verbinding blijft maken. Goed, Ludo. Overgang terug naar de draf. En laat hem weer hals trekken en rekken naar onderen. Ja, en weer makkelijk. Goed zo. En doe daar rustig uitschuiven en hals trekken. Zo ver mogelijk van je af als dat lukt. En in die ontspanning een overgang terug naar de stap en net zo blijven uitschuiven.
En terwijl de jury al nog even tekst en uitleg geeft aan de eigenaren CQ Trainingstallen, gaan wij verder met groep 20. Met nummer 15 Jasper met in het zadel Marijke Boelen. En nummer 33 King van het Zuidereind met Jacob van der Heijden aan de teugels. This is group 20. Number 15 is Jasper. He is with his rider Marijke Boelen. And number 33 is King van het Zuidereind with Jacob van der Heijden. And Jacob has the green and yellow band around his upper arm. Jasper is een 3 jaar oude hengst uit stam 99 en hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Hij is een zoon van Alwin 469 en zijn moeder is een ster AA Mary Hieke van de Peesterhoeve, een dochter van de Pier 448. En Hieke is een halfzus van Ebeltje van de Peesterhoeve, die AAA-notering haalde in haar ABFP en tweede werd bij de Frisian Talent Cup. Jasper is gefokt door J. Lopers uit Alteveer en in eigendom van Matthijs Vos uit Wijk en Aalburg. With number 15 you see Jasper. He's 3 years old from Mareline 99 and his kinship is 18.2%. He's a son of Alwin 469 and his dam is a star AA mare from Pier 448. Jasper is bred by J. Lopez and owned by Matthijs Vos in Wijk en Aalburg. Nummer 33 is King van het Zuidereind. Ook King is 3 jaar. Hij komt uit stam 2 en heeft een verwantschapspercentage van 16,3%. King is een zoon van Omer uit Jitske Uterieden en zij is een stermerrie van Ulrik 383. King komt uit de lijn waar ook Taken 455, Wolfert 467 en Oege 267 uit voortkomen. King is gefokt in het eigendom van L. Vermeer uit Baarn. With number 33, you see a King van het Zuidereind. He's 3 years old from Mareline 2 and has a kinship of 16.3%. King is a son of Omer and his dam is Jitske Uterieden and she's a star mare from Ulrik 383. King is from Mareline who also brought Taken 455, Wolfert 467 and for example also Oege 267. His breeder owner is L. Vermeer in Baren. Dames en heren, lijnmastje verruimen. Niet te groot verschil. Juist zo in balans en in verbinding houden. En net zo vooruit houden.
Dat je toch steeds zo vanuit dat achterbeen aanvult weer allebei. Niet te gek, Jacob. En weer ontspannen daar, hoor. Kleine stukjes, hoor. Probeer hem mooi onder je te houden, Marijke, dat je hem niet te veel laat doen wat hij net niet kan verwerken. Goed zo. Goed, doe je zo bij A op de volte aangalopperen. En of rechtuit of een volte rijden, maar net waar hij het makkelijkst in balans loopt. Zo mooi naar die hand toe blijven rijden. Marijke hetzelfde. Hier ook zo aan het binnenbeen en op lengte houden naar die hand toe, Marijke. Iets actiever daar weer, Jacob. Zorg dat hij vooruit blijft. Hou sprong. Dat hij gewoon zo mooi naar boven opent. En daar weer een overgang terug naar de draf. Goed, Marijke, daar ook zo rustig terug naar de draf. Rustig zo door in die draf, ook als hij daar zo fanatiek wordt. Ietsje remmen. Dat je hem niet te hard laat lopen, waardoor hij zich een beetje overloopt. En doe allebei zo in de draf, een klein stukje hals trekken. Probeer makkelijk lengte te maken en in balans te blijven draven. En Jacob doet hetzelfde in de stap, meteen weer uitschuiven en lengte maken en hou hem zo actief vanuit het achterbeen. En dan diagonaal van hand veranderen en blijf in die stap hals trekken. Hier heb je ook weer die ontspanning in de stap, nu die even heeft gewerkt hier. Als hij het spannend vindt aan Jacob, draai gewoon een volt, hoor. Zorg dat je vooruit kunt blijven rijden, ook als hij zich een beetje strak maakt. Zo diagonaal van hand veranderen. En blijf zo een beetje rekken in dat stappen. En aan de overkant, Marijke, pak hem weer op. En als je hem weer in de hand gesteld hebt, draaf je daar rustig weer aan. Jacob hetzelfde, als je hem daar weer in de hand gesteld hebt, een overgang naar de draf. En meteen weer zo licht aan die voorkant, Jacob, makkelijk naar die hand toe verbinding houden. Dus probeer hem wel actiever te krijgen zonder dat hij te groot reageert en zich dan wat vastzet. Dus dat hij daar het juist wel kan verwerken in zijn lijf als je ietsje meer achterbeen vraagt. En dat je het licht houdt aan die voorkant, dat hij zich niet vastzet in die hand. En doe het zo rustig, als je die draf fijn in balans hebt, een overgang naar de galop. Marijke hetzelfde. Hier ook in dat galopperen, ritme houden. Zodat je hem niet te klein wil maken, maar juist wel steeds sprong houdt daar, Marijke. Dat hij gewoon zo mooi naar die hand toe blijft lopen. Goed dit, Jacob. Zorg dat je hem vooruit laat denken daar, hè? Dat je niet te klein wil. Zo, ja. Zo mooi naar die hand toe blijven rijden, Jacob. Ook in de overgang terug naar de draf. Mooi zo, Marijke. Blijft je ook fijner naar je hand toe aanspannen. Jacob, dit is goed hoor. Laat hem lang. Rustig weer hals trekken in de draf. En dat weer hetzelfde doen in de stap. Goed zo, Marijke. Laat hem lang hoor. Rustig hals trekken. En doe hetzelfde weer in de stap.
groep 21. Met een hele jonge, enthousiaste hengst die binnenkwam. Nummer 47. Imme R. van Detgem. Met Miranda Venema in het zadel. En Imme R. is de enige in deze groep. Nummer 41, Hielke van Bokkum. Die heeft zich afwezig gemeld. En die kunnen we nog op de derde voorrijdag terugzien. En dat geldt overigens ook voor de andere jonge hengsten. Die hier vandaag of niet helemaal uit de verf kwamen. Of in ieder geval voor de volgende keer nog mee kunnen doen. En Ludo is zo sportief om even met zijn Jonnik Antje P. in de baan te blijven. Zodat het voor Imme R. wat rustiger blijft. En Hergen zegt, ja, die peeskappen, die zouden we eraf halen. Dus, oh, vergeten. Kan gebeuren, maar nu zijn we zonder. Number 47, Imme R. van Detgem. With his rider Miranda Venema. And you also see in the ring number 25. That's Ludo van der Weijden met Jonnik Antje P. But they're just here to keep Imme R. company. What makes him more at ease during his presentation. Number 47 is 4 years and he's from Mareline 50 and he has a kinship of 18%. Imme R. is a son of Nane 492 and his dam is Renske J. van Detgem, Crown Preferent AA. And Renske is a daughter of Olaf 315. And the next dam in line is Crown Jewel and also the mother of Johannes 484, Femke van Detgem. The breeders of Imme R. are Johannes and Divinia Bakker and the owner is Leni Haitema en Ramon Ayla uit Wons. Nummer 47, Imme komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 18% en is 4 jaar. Hij is een zoon van Nane 492, uit de kroonpreferent AA, dochter van Olaf 315. Zijn moeder is Renske J. van Detgem, zijn grootmoeder is kroonjuweel Femke van Detgem en zij is de moeder van Johannes 484. Imme R. is gefokt door Johannes en Divinia Bakker. En in eigendom van Leni Haitema en Ramon Ayla. Aangalopperen. En probeer zo een stukje rechtuit te rijden, maar ook weer als het spannend wordt, rijden we gewoon vol. Zo in ieder geval proberen juist de balans te houden en vooruit kunnen denken. Dat je zo maar naar boven kunt rijden, iets meer openen. En licht. Dat je ritme houdt daar en sprong. Nog ietsje naar boven.
Groep 22 met een tweetal jonge hengsten met de nummers 21, Jelke H. en nummer 24. En dat is Jorke van de Kamperdiek. Jelke H. wordt gereden door Meerte Pijper en Jorke van de Kamperdiek door Corina van den Bunt. En Corina heeft de groen-gele band om haar arm. Here we see group 22 and the stallions with the numbers 21, Jelke H. and 24, Jorke van de Kamperdiek. And Jelke H's rider is Meerte Pijper, and you can recognize her by the green band around her upper arm. Yes, it's group 21 with number 21 is Jelke H. And Meerte Pijper is his driver, and she has the orange band around her upper arm. And Corina van den Bunt with horse number 24 with the green-yellow band. Met nummer 21 Jelke H. Hij komt uit de stam 103. 3 jaar oud en heeft een verwantschapspercentage van 17,4%. Jelke is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Stermerrie Irma H., een dochter van Deutschen 420. Jelke is gefokt door H.N. Hettinga in Blesdijken en in eigendom van de broers Paul en Martin Tank uit Vragender. Jelke komt uit de lijn die ook Botte 414 voortbracht. With number 21 you see a 3-year-old stallion Jelke H. He's from Mareline 103. He has a kinship of 17.4%. Jelke H. is sired by Tjebbe 500. His dam is Irma H., daughter of Deutschen 420. Jelke H. is from the same Mareline from which also Botte 414 comes. His breeder is H.N. Hettinga, and his owners are the brothers Paul and Martin Tank uit Vragender. Heel kleine stukjes omwitten, dat hij daar wel in balans blijft. Wel rustig weer opvangen en licht houden aan die voorkant. Dat hij daarin gaat terugkomen, zichzelf blijft dragen. Ben ik al. En met nummer 24 Jorke van de Kamperdiek. 3 jaar jong, uit stam 110 en met een verwantschap van 18,7%. Jorke is een zoon van Menne 496 uit Lopke van de Kamperdiek. Een ster AA merrie van Tjalle 454. De fokker is S.H. de Vries uit Witmarsum. En de eigenaren van Jorke zijn Kees en Anja van As Bikker uit Rumpt. With number 24, 3-year-old Jorke van de Kamperdiek. He's from Mareline 110 and his kinship is 18.7%. Jorke's sired by Menne 496. His dam is Lopke van de Kamperdiek. She's a star AA mare from Tjalle 454. His breeder is S.A. de Vries and his owners are Kees en Anja van As Bikker uit Rumpt.
moet dan eerder gewoon afwenden en zijn aandacht bij jou houden. Dat je weer achter die hand aan kunt rijden met been, dan dat je hem strak laat worden en niet meer naar voren kunt aanvullen. Hij kan nog wel iets meer vanuit het achterbeen reageren in dat stappen. Dat je hem toch nog iets actiever houdt en meer door zijn lijf ruimte laat maken. Corine, dit is fijn. Zo pak hem rustig weer op. Probeer hem net zo mooi in de hand te stellen. En rustig weg te draven. Meert hetzelfde. Dus eigenlijk al in dat oppakken zorgen dat hij wat mooier omhoog opent. Meerte, dat je die lengte houdt en die verbinding kan maken. Ja, daar. Misschien voor je gevoel iets te hoog, maar hij kan echt wat mooier openen en naar die hand toe aanspannen. Als je iets spannend vindt, doe gewoon afsnijden of een gebroken lijn, Corine. Maar probeer rustig er doorheen te rijden. Ja, dit is goed zo, Meerte. En doe rustig in ditzelfde aangalopperen, Meerte. Probeer hem in die galop ook zo op lengte te houden en ritme aan te geven. Corine, hetzelfde verhaal. Doe een overgang naar de galop en je mag ook op de volte eerst, of als je juist langs de kant meer steun hebt, rij je rechtuit. Maar probeer daar juist die rust te bewaren en er aan te kunnen rijden. Dit is mooi zo. Goed dit, Meerte. Licht aan die voorkant. Zorg dat je sprong houdt daar. Goed zo. Hier, dan kun je hem ook net iets actiever houden, Corine, zonder dat hij daar spanning van krijgt. Ja, en weer licht in die hand, Meerte, aan dat binnenbeen. Gewoon zelf weer durven ontspannen daar, hoor. En rij rustig weer terug naar de draf. Vanuit deze galop, Meerte. Corine ook. Maak een overgang terug naar de draf. Dit is zwaar zat voor hem. Ja, zo licht houden, Meerte. Voel je dat je hem daar dan vrijer krijgt aan die voorkant? Dan blijft hij ook mooi aan zichzelf dragen en dan kun je veel kleiner schakelen. Je hoeft niet harder en je hoeft hem ook niet tegen te houden. Als je het maar dichter bij elkaar houdt, kan hij makkelijker in balans lopen en zichzelf dragen. Dit is mooi zo. Laat hem rustig weer lengte maken en hals trekken. En dan, als dat lukt in draf, maak een overgang naar de stap. En dan in die stappas kan ook nog ietsje van je af, Meerte, dat hij nog meer rek maakt. En die hand meer kan volgen naar voren toe. Dat je echt die neus meer naar voren je hand kunt laten volgen. Dan kun je daar ook makkelijker aan het achterbeen komen.
In groep 23 ziet u nummer 51. Dietmar van Ridderdiek. Gereden door Jelmer Ketelaar. This is a group 23. Number 51, Dietmar van Ridderdiek. With its rider Jelmer Ketelaar. Dietmar is via de herkansing nog toegevoegd aan de voorrijdagen. Hij is niet alleen ster, maar inmiddels ook sport. Dietmar is 5 jaar. Hij komt uit stam 143 en heeft een verwantschap van 17%. Dietmar is een zoon van Omer 493. Zijn moeder is Ilkje van Tjerkgaast. Een preferente prestatiemerrie van Ulke 338. Dietmar is een halfbroer van Valt 487. Number 51 is Dietmar van Ridderdiek. He is 5 years. And not only a star stallion, but also sport is in his predicate. He's from Motherline 143. His kinship is 17%. Dietmar is a son of Omer 493. And his dam is Ilkje van Tjerkgaast, a preferent prestatiemare from Ulke 338. Dietmar is a half-brother to Valt 487. De breeder en owners, de fokker-eigenaren van Dietmar van Ridderdiek, are family Duiven Lettinga in Hartwerd. Kun je best nog iets meer blijven rijden. Zonder dat je de druk opzet. Je kunt er niet vooruit best nog iets meer blijven rijden zonder dat je de druk opzet. En zelf van je af, hoor. Zo open aan de voorkant. En nog een keer aan de zijde laten als je vooruit. Goed zo. En leeg. Niet bang zijn dat hij te groot gaat. Als je vooruit, zo maar naar boven. Nog iets, openen, nog iets. Rijden, neer. En rustig weer terug. Oh, sorry. Wel ook weer rustig terug. Maar dat je niet al gaat tegenhouden in de overgang naar voren. Oh, zo mooi openen aan die voorkant en lengte houden in die hals. Goed zo. En sneller weer licht. Zodat je daar kleine tempowisselingen rijdt zonder dat je er te lang aan moet zitten om te ondersteunen. Goed zo. En door van daaruit zo rustig aan galopperen, doe hetzelfde in de galop. Ietsje meer vooruit blijven denken, klein beetje meer open aan die voorkant. Hij hoeft niet harder hoor, maar een klein beetje meer sprong houden. Dus niet dat hij daar heel veel snelheid maakt, maar wel dat hij zo naar boven kan, omdat je hem ietsje meer vanuit het achterbeen durft te rijden. Daar mag hij blijven hoor. Niet op reageren als hij zo wiebelt. Lichter. Dus ook als hij daar meer moet verruimen, zorg dat je hem op eigen benen houdt. En denk vooruit als je hem wat wil sluiten, niet zelf te veel ondersteunen. Hij kan makkelijker op jouw zithulp remmen en ritme houden op jouw been. Zo zichzelf laten dragen. En rustig daar weer een klein beetje terugsluiten en een overgang terug naar de draf. En meteen in die draf weer zorgen dat je vooruit denkt en naar boven blijft openen. Licht aan die voorkant. Goed zo, laat even rond je hals trekken in draf. Klein beetje meer uitschuiven nog. En doe hetzelfde in de stap.
Nog een beetje meer van je af. Dan doe je een halve grote volte erachteraan. Kun je hem al wel weer in die stappen een klein beetje meer in de hand stellen. Een 5-jarige kan je wel weer iets meer in verbinding laten stappen zonder dat je er te veel aan gaat regelen. Gewoon net zo rust in die stap houden en ritme houden. Maar alleen net even ietsje meer in de hand stellen of verbinding maken. Gewoon zo mooi naar boven blijven denken. Niet te veel regelen. Hij kan zelf wel lopen. Ja, goed zo. En door van daaruit rustig weer aandraven. Ietsje opvangen, goed zo. En daar makkelijk wegdraven. En dan meteen licht, hij hoeft niet zo klein. Dus daar ook, als hij daar zoveel reageert vanuit het achterbeen, wel weer naar voren oplossen of openen aan die voorkant. Ja, genoeg. En niet ondersteunen. Ja, en weer sneller je hand voor, goed zo. Dat hij dat ook gewoon vanzelf blijft doen. En doe daar zo rustig aan galopperen. Doe je hetzelfde in galop ook. Zo mooi naar boven. Ritme aangeven. En weer licht in die hand. En als je hem daar kwijtraakt omdat hij ietsje loperig wordt, doe eerder een volte draaien dan dat je stopt met rijden. Probeer het juist zo aan het binnenbeen te houden en vooruit op te lossen. Licht. Zodat je wel ritme aan blijft geven, ook als je ietsje terug wil komen in tempo. Goed zo. Blijft je ook mooi naar boven. Ritme. Gewoon blijven rijden. Ritme. En licht. Goed zo. Heel kleine tempowisselingetjes rijden. En let op in dat terugkomen dat je vooruit blijft denken. Dat je elke keer zo ritme aan blijft geven, ook als je ietsje wil sluiten in dat galopperen. Goed zo. En rustig daar weer terug naar de draf. Goed. Licht. En laat hem hals trekken. Goed hoor, en daar overgangsstap. En net zo mooi uitschuiven. En met de groep 24 het laatste tweetal jonge hengsten in de baan. Dat zijn de nummers 23 met Marijke Boelen en nummer 29 Casper van het Rijtfield met Jacob van der Heijden. En nummer 23 Jelmar en Marijke zijn te herkennen aan de oranje band die Marijke om haar bovenarm draagt. Nummer 29 heeft de geel-groene band aan de bovenarm.
Number 23 is Jelma van der Hegen-Terp. He is from mare line 15, a 3-year-old stallion with a kinship of 18%. Jelmar is a son of Tjebbe 500 and his dam is Ida van het Aardland. A Crown AA mare from Pier 448. Jelma komt uit de stam 15, hij is 3 jaar en heeft een verwantschap van 18%. Jelmar is een zoon van Tjebbe 500 en zijn moeder is Ida van het Aardland, een Kroon AA merrie van Pier 448. Jelmar is bred and owned, hij is gefokt en in eigendom van T.J.D. Terpstra uit Marsum. En met nummer 29, Casper van het Rijtfield. Casper is 3 jaar, ook weer een zoon van Tjebbe 500. Zijn moeder is Charlie van het Rijtfield, een ster A merrie van Epke 474. Casper komt uit dezelfde lijn als Atse 342. En daarmee komt hij uit de merrielijn 28. Heeft een verwantschap van 18,3%. Casper is gefokt door L. Wiersma uit Damwoude en in eigendom van de combinatie Pot-Kat uit Voorthuizen. Number 29 is a 3-year-old stallion Casper van het Rijtfield. He is from mareline 28 and he has a kinship of 18.3%. Casper is a son of Tjebbe 500 and his dam is Charlie van het Rijtfield, Star A mare from Epke 474. Casper is bred by L. Wiersma Damwoude and he's owned by the combination Bot-Kat in Voorthuizen. Wat hij net niet kan verwerken. Dus wel die reactie vanuit het achterbeen vragen, alleen dat in balans houden of kunnen doseren, dat achterbeen dat ook kan verwerken. Goed zo, doe op de lange zijde een keer een overgang naar de stap. Kort stukje stappen en van daaruit weer wegdraven. Juist die balans houden en daar die reactie vanuit het achterbeen houden bereiken. Oh. Wat onaardig. Die arme Jacob was net langs jou. Zo een keer een overgang stap. Klein stukje stappen en klein weer wegdraven bereiken. Goed gedaan, Jacob. Zo in balans houden. Dat als hij ietsje actiever moet en hij kan dat niet verwerken, dat je hem op tijd weer ietsje corrigeert en op kunt vangen. Dat je elke keer wel zo die balans kunt vinden weer. Let op je tempo daar, Marijke, dat je hem niet te veel naar voren rijdt. Dat hij het wel gewoon zelf kan bijhouden achter en kan blijven dragen. Als je meer reactie vanuit het achterbeen wil, moet je niet snelheid maken. Voorkant is wel mooi zo hoor, niet te gek doen. Oké, doen we allebei zo een keer aangalopperen. Probeer hetzelfde in de galop te doen. Zo mooi naar boven houden, Jacob. Als het makkelijker is op een volte, doe je dat, hè. Hou zo mooi die verbinding naar die hand toe. Zorg dat je sprong houdt, ritme. Goed zo, Jacob. Ja, goed zo. Zo mooi zichzelf laten dragen, allebei. Goed hoor, Jacob. Doe daar rustig een overgang naar de draf. Ja, daarna die hand toe houden, Marijke. En in dat terugkomen meteen weer in balans, dat hij zich niet voorover verliest. En kijken of je een klein stukje halstrekken kunt vinden in dat draven.
En daarin ook balans kunt vinden en dat paard op eigen benen houdt. Mag op een volte, mag rechtuit, maar kijken of hij iets die hand kan volgen. Zo net al een beetje meer rek over die bovenlijn kan krijgen. En nog steeds dat achterbij kan houden. Goed zo, doe hetzelfde in de stap zo, Marijke. Lengte houden hoor. Iets actiever daar in dat stappen, Jacob. Als je het spannend vindt, steek dan gewoon over, snij gewoon af. Dat is nog wel een lastig stukje om dat makkelijk die kant op aangespannen te houden voor hem. Dus zo rustig weer in de hand stellen, Jacob. Probeer die stap mooi ontspannen te houden, ook als je hem daar weer ietsje meer opsluit. Goed zo. Zo in balans proberen te houden. Die houding is mooi zo daar, Jacob. Probeer hem daar zo te regelen. En rustig wegdraven daar, Marijke. Lengte weer aan die voorkant. Dat je toch elke keer wel weer hem ietsje opent naar boven toe, zonder dat hij daar van het achterbeen afloopt, Marijke. Is een mooi beeld zo, Jacob. Doe daar rustig aan galopperen, kijken of je hetzelfde in de galop kunt vinden. Ja, zo blijven rijden, Marijke. Dus wel proberen sprong te krijgen, een beetje meer ritme te regelen. Maar niet te kort laten worden aan de voorkant of te veel weg laten lopen. Wel zorgen dat hij vooruit blijft denken. Net ietsje naar boven daar weer, Jacob. Klein beetje actiever. Ja, goed gedaan. En licht. Hou hem zo mooi naar boven, Jacob. En doe hetzelfde meenemen in de overgang terug naar de draf. Gelijk weer in balans proberen te draven. Niet te hard. Wel aan dat binnenbeen achter vlug. En probeer zo weer in die draf een beetje lengte te maken richting halstrek. En maak een overgangsstap en geef lengte. We proberen in dat stappen wel meteen weer die reactie vanuit het achterbeen te houden, Jacob. Dat hij daar toch gewoon aansluit vanuit het achterbeen en vooruit blijft denken. Ja, en met het verlaten van de nummers 23 en 29 van de baan is er een eind gekomen aan deze tweede voorrijdag. We zien u graag weer op de derde voorrijdag op 12 augustus, waarbij ook bekend zal worden welke hengsten inderdaad ook doorgaan naar het centraal onderzoek. Dank aan alle eigenaren, fokkers, ruiters, amazones en iedereen die heeft meegeholpen aan deze mooie tweede voorrijdag. En speciaal ook aan Hergen voor de begeleiding van de jonge hengsten en de mini-workshop opleiden groen paard. Een fijn weekend en graag tot een volgende livestream. Thank you very much for watching this livestream and the second presentation days. We hope to see you again at the third presentation day, that's in August 12th. And then there also will be announced which stallions go for the central examination. Thanks for all the owners and breeders and riders of the stallions for this presentation day. We hope to see you again in the next live stream. It will be next week in the breeding day. And sure we'll meet at the third presentation day, August the 12th. Thank you for watching.